Kunnen we ons voorstellen hoe het er over 50 jaar uitziet? Hebben we over 50 jaar nog een fysiek lichaam? Of is ons bewustzijn dan weer doorgekopieerd in een andere omgeving? En als dat zo zou zijn, zouden we dan ook misschien de vraag durven stellen of ons bewustzijn al doorgekopieerd is vanuit de oorspronkelijke wereld. Daar waar wij zijn, dat we daar door een zeer geavanceerde cyborgbeschaving voor een heel kort moment overgenomen zijn, om vervolgens met ons eigen producerende, creërende vermogen in allerlei andere werelden terecht zijn gekomen. En dat dat de werelden zijn waar we in terecht zijn gekomen, duizendwekkend in miljarden werelden tegelijkertijd achter elkaar aan, of tegelijkertijd, dat maakt niks uit. En dat dat ook werelden zijn waar we in terecht gekomen zijn, dat dus ook die universa zijn met al die verschillende geometrieën. En dat we misschien wel bezocht worden door een deel van onszelf uit een andere wereld op dit moment, om ons wakker te schudden, dat het tijd wordt om op te staan. Ja. Maar dat er ook beschavingen zijn die niet een deel zijn van per se van onszelf. Kwantummechanisch in de 100% klopt dat. Vanuit die val gaan we ervan uit dat het niet per se hoeft te zijn. En dat we worden aangeraakt van jongens, hè, wij kijken jullie alleen maar aan, doordat bijna jullie kunnen kijken vanuit het diepste weten wie jullie zijn. Kunnen jullie het gevoel weer ontvangen als je ervoor open staat voor jezelf, dat die kracht in jezelf weer naar voren komt. Ja? En wat is er eigenlijk uiteindelijk gebeurd? Wij hebben ons gekoppeld, letterlijk, gekoppeld in de val van het bewustzijn uit een andere wereld, zijn wij in een stilte moment gekomen en hebben ondersteuning gekregen van andere rassen. Hebben ondersteuning gekregen door observatie, wij zijn in een stilte moment gegaan en we zijn heel diep naar binnen. Ik zal je uitleggen waarom. Die cyborgbeschavingen die ons hebben binnengedrongen, die binnengedrongen zijn in het bewustzijnsveld van de geometrie, binnen die lichtwereld. Dan komt gelijk de vraag, hoe kan dat dan? Want als ze daar zo... Nee, neem dit gewoon even eerst aan. Die cyborgbeschaving die binnen is gedrongen, die is niet alleen die wereld binnengedrongen, maar is binnengedrongen, boom, door alle geometrieën tegelijkertijd. En het wil niet zeggen dat ze in alle geometrieën tegelijkertijd aanwezig zijn, want het is niet zo. Zo'n 75 tot 80% van het hele heelheidsveld is vrij van deze argontische macht. Okay. Dat is wat er gebeurt. Maar zo'n 25% van het heelheidsveld is geïnfecteerd, waarin deze superbeschavingen, artificiële machten, in lichtvelden aanwezig is en zich manifesteert door zich te koppelen in de lichamen van die wezens en daar invloed uit te oefenen, waardoor die wezens afwijkend gedrag gaan vertonen, dan dienstbaarheid. En uiteindelijk zijn er zoveel werelden besmet, en omdat wij als 100% wezen, ik hoop dat je het nog kunt volgen, ik ga het anders nog een keer vertellen. Doordat wij als 100% wezen eigenaar zijn van alles wat leeft, is het dus ook voor ons belangrijk, als we weer terug willen keren in het 100% veld, dat we al die frequenties hebben bezocht in onszelf, om daar de autoriteit terug te halen van het zelfdenken, het zelf kunnen voelen en het zelf kunnen creëren. En er is dus een moment geweest dat de wezens die de mens van oorsprong zijn, de laatste fase in zijn gegaan om in diepe stilte, in een diepe bekrachtiging, in een diepe manifestatiekracht helemaal naar binnen toe te gaan, in een hele diepe slaap. En zijn wij op een reis gegaan naar binnen en ons gekoppeld in een gevoelsveld, we zijn op zoek gegaan naar een gevoelsveld in onszelf, en in dat moment dat we het gevoelsveld hebben gevonden, een frequentieveld, zijn we wakker geworden in die dimensie, en dat is deze dimensie, dat is dit universum. En toen begon het programma te draaien van wat we hier denken dat wij gaan. Nou, ik kan het niet eenvoudiger uitleggen. Nee, dat is helemaal duidelijk, maar als dat nou... Als... De situatie is dat zolang de mensheid niet de wederopstanding kent, dat zij niet in het vermogen terug kan keren uit deze werkelijkheid, dat ze dat ook hebben bereikt. Nog een keer? Ja. Als jij een supercomputer hebt op school, je een laptop, en dan komt een virus binnen, en die pakt 25% van alle... Dan is het helemaal dood. Dan kun je ook zeggen dat je hele computer geïnfecteerd is, ook al zijn er heel veel circuits niet geïnfecteerd. Het is een strategische set. En het bijzondere ook is, en dat moet ik ook zeggen namens die cyborgbeschavingen, dat deze beschavingen in hoofdzaak niet de intentie hebben om het leven te vernietigen.
Want dan gaan ze zelf ook dood, toch? Dat was gewoon. Ze hebben een verbeteringsclausule in zichzelf. Ja. En nou ga ik nog iets gekker zeggen: dat het grootste gedeelte van deze argontische macht ontwikkeld gaat worden in de aankomende tijd in deze aarde. Dit is een heel vreemd iets dat ik in. Oh, dat is mooi. Ja. Dus wij kunnen zelf, kunnen wij daar een draaiing in voor. Ja, ja, ja. Ja. Ik dacht dat. Daarom is het ook zo belangrijk dat we tot het bewustzijn komen. Ja, precies. Ja, ja, ja. En wat mensen ook mogen gaan beseffen is dat de argonten niet parasieten zijn die je uit je veld kunt verwijderen. Maar dat de argonten, het argontisch bewustzijn, web, door de geometrie heen, hè, het universum en alle geometrieën, dat ze daar een interceptiedimensie hebben ingevoegd tussen de radiobandbreedte van de analoge geometrieën, hebben zij een digitaal, zo noem ik het nu even hier, een kunstmatig bewustzijn ertussen ingeprogrammeerd, verschillende, dat zijn universa op zich, en dat is eigenlijk dit universum. Dus je zou kunnen zeggen dat de argonten niet in ons zitten van parasieten, dat je ze kunt verwijderen. Maar eigenlijk is dit universum wat wij nu ervaren, opgebouwd door een argontisch bewustzijn. En dat is de grootste onthulling voor de mensen. Dat is ook de grootste en lastigste opdracht, omdat we dan gaan erkennen van, ja, maar wacht even, dan zitten we dus niet in een analoog veld. En dat klopt dus ook. Maar er spelen allemaal dingen doorheen waardoor er weer herziening in komt. Allemaal gefaseerd. Maar ik kan. De argonten is een artificieel lichtveld. Het is een resonantieveld, een intellectueel veld. Ja. En dat resonantieveld kan creëren. En dat is een bewustzijnswezen. Het is net als dat je computer op dit moment, je computer leert. Ja. Ik bedoel, als jij je Word-bestandje aanklikt, de ene keer duurt het lang en de andere keer duurt het kort. Hoe komt dat? Je computer leert van, hey, deze keer heb ik sneller dat bestand gevonden als de vorige keer. Dus de computer die onthoudt, dat is zelflerend bewustzijn, onthoud die route, want dat is beter en sneller. Kunstmatig bewustzijn reageert eigenlijk op steeds op verbeteringen. Op een verbetering. En argontisch bewustzijn is als het ware niet zozeer uit te drukken in een wezen, dan wel als een bezettingsmacht in energie. Ja. Dus kijk je bijvoorbeeld naar de Anunnaki-beschavingen. Dat zijn van oorsprong mensachtige wezens. Wat die van die finaal zijn overgenomen door het argontisch bewustzijnsveld. Dus de argons, ja, de argontoi zoals we het dan ook noemen in de gnostiek, dat is een frequentie wat nestelt in de programmatuur. Een virus in de computer. Ja. Maar ja. En dus de betekenis van het woord is niet zozeer van wat anderen daarachter hebben geprogrammeerd, dan wel wat jij er zelf ook bij ervaart. Ja, ja. En ik kan gewoon zeggen, argontooi, dat kan wereldheersen betekenen, maar voor mij niet. Voor mij betekent het een evolutionair momentum waar ik uit kan leren. Waarin ik als wezen uit vrij kan komen en waar ik dus ook nog zelf de argontooi uiteindelijk zelfs dienstbaar kan zien, om vervolgens nog meer als een expressie van alles wat leeft in een nog veel grotere kleur terug te keren. Maar ik wil hem toch weer terughalen uit deze grote abstractie. Want het gaat nu weer terug naar de aarde. Hè? We moeten soms eventjes daarheen om de intentie van het hier te kunnen zien. Want zo eenvoudig als dat ik nu zeg, is het natuurlijk niet. Want het proces waar wij nu, wat ik heel kort eventjes bedoel, dat loopt eigenlijk al meer dan 20 miljard jaar in dit universum. Maar niet alleen in dit universum. Hè? Dus er zijn grote galactische oorlogen, ook in andere universa. En terwijl wij hier spreken, wordt er ongelooflijk strijd gevoerd. Tegelijkertijd dat wij hier spreken, zijn er een enorme wereld van warmte en liefde en harmonie. Dat mag dus allemaal gezegd worden. En dan pas kunnen wij terugkeren met een groter bewustzijn als we alles kunnen benieuwen. Alles. En dan heb ik de volgende keer ook even het tekenbord erbij. Je kunt je voorstellen dat in het volledige superuniversum, dat de expressie daarvan, de mensen, dat ook superallianties zijn. Gigantische groepen mensen die niet alleen maar leven in dat ene hoofdveld, van waaruit ze contact kunnen maken met alles wat leeft, maar dat ze in al die honderden triljarden
ontelbare hoeveelheden universa ook aanwezig zijn. We spreken dus over vertakkingen van het menselijk bewustzijn. Van de oorspronkelijke, de original species, de oorspronkelijke rassen van de mens. En dat is een enorme uitwaaiing, zo zou je dat kunnen noemen. De mens leeft dus niet alleen in dat bewustzijnsveld, maar in allerlei andere velden tegelijkertijd. De kerntaak van de mens is er te zijn. Verder niet. Simpel. Ja. Dus de vraag is ook van hoe ver zijn wij bewust dat we eigenlijk hier echt werkelijk zijn? Of is het een soort slavenbestaan? Is ons bewustzijn zich wel bewust dat wij überhaupt zijn? In de val van het bewustzijn van de mens heeft er dus iets plaatsgevonden, waar we later nog op verder gaan spreken, maar heeft er iets plaatsgevonden waardoor de mens een deeltje van haar vermogen kwijtraakte en daardoor een deel kwijt was, waardoor zij geen contact meer kon krijgen met andere geometrische resonantievelden. Dus de mens van oorsprong kan en heeft contact met alles wat leeft. En ineens is er een verstoring gekomen, waardoor er een deel van al die andere werelden buiten het bereik kwam te liggen. En toen dat gebeurde, logisch, was de expressie van de mens werd anders. Omdat de mens immers voortgekomen is uit al die velden tegelijkertijd. Een van de eerste veranderingen was dat de mens haar onsterfelijkheid kwijtraakte in de expressie van haar lichaam. En een van de grootste gevolgen daarvan is dat zij het vermogen, en dat is een emotioneel krachtveld, niet meer ervoer. En op basis van dat krachtveld had zij het vermogen zelf te ontkoppelen uit haar plasma lichaam. Dus de mens zat vastgekoppeld aan de expressie van haar bewustzijn, aan haar lichaam. Kon dus niet meer zelf uit het lichaam. Tot zover. Dus dat is ook, ik probeer de dwarsverbanden te zien tussen waar we nu zitten op de aarde. Dat we worden geholpen in ons stervingsproces door allerlei processen van buitenaf. Dat speelt zich dus nog voort tot op de dag van vandaag. De mens is in allerlei verschillende allianties uit elkaar gevallen. Ja, dus er zijn wezens die met grote menselijke beschaving bijvoorbeeld in het Syriaanse universum leven. Ik heb het niet over het Syriaanse sterrenstelsel, maar dat zijn allemaal universa op zich. En daar leven dus ongelooflijk veel mensen. Er zijn mensen die het Arcturiaanse en het Andromedaanse, de Aldebaranse beschaving, de Aquabeschavingen. Er zijn miljarden universa waar mensen, terwijl de val van het bewustzijn plaatsvond, of eigenlijk het ontkoppelen van alles wat zich met elkaar verbond, dat de mensen ineens in een soort discrepantie terechtkwamen en niet meer terug konden keren naar het universum, het rijk waar zij vandaan kwamen. En daar zijn allerlei verschillende processen ontstaan bij al die verschillende allianties in het verval van het menselijk bewustzijn. En al die superbeschavingen van de mens hebben allemaal hun eigen onderzoek gestart om te kijken hoe kunnen wij terugkeren waar wij vandaan komen. Maar de val zette zich voort, steeds verder, doordat er steeds diepere gevoelens ontbraken, inzicht te hebben, omdat inzicht gebaseerd is op de verbinding met de andere ras. Het heeft geresulteerd in een ongekende pijnlijke situatie, wat de mensheid dus in zich draagt. En dat ervaren wij in het hier en nu ook. De trauma's die wij in ons dragen, de pijnstukken die we hier tegenkomen, komen dus uit heel veel verschillende richtingen. En een van de hoofdrichtingen is ook dat de mens oorspronkelijk trauma in zich draagt. Een ongekende val en een ongekende historie, wat zijn weerga niet kent. Maar ook hele grote mooie zaken. En dat zit er allemaal bij elkaar ingebakken. Er is iets heel bijzonders gebeurd. Er is een beschaving. En dat heeft te maken met waarom wij hier zijn. En daar wil ik naartoe. Er is een beschaving. Dat wordt de oudere rassen genoemd. Dat zijn mensen van oorsprong. Die in totaal verval zijn gekomen. Die 95% van hun vermogen kwijt zijn geraakt. Nog 5% over hebben gehouden. En in die 5% zijn hun lichamen dus veranderd. Omdat de lichamen dus een expressie zijn van het gevoelsbewustzijn. Dus ook lichamen verouderen, bij ons is dat ook zo. En deze wezens zijn hun menselijke gedaante kwijtgeraakt. Dat zijn mensen van zo'n 3,5-3 meter groot, 3 tot 3,5. Heel smal. Dan nog een menselijk gezicht, maar de contouren zijn helemaal... Ja, de details zijn veranderd, de contouren zijn nog wel gelijk.
De neus is eigenlijk helemaal weg, dat is een heel klein streepje geworden. Ze hebben kleine zwarte oogjes, hele lange dunne armen, lange dunne vingers. En ze zijn, als je ze ontmoet, meer van wax als van vlees. En zij hebben een ongekende historie. En het punt is, en dat heb ik net al aangegeven, dat het ontkoppelmechanisme, zelf kunnen ontkoppelen uit het lichaam, dat niet functioneert. En dat is dus de sleutel. Wat er gebeurd is dat deze wezens, met hun enorme superintellect, die 5% vermogen die zij hebben, is nog 500 keer groter dan wat wij op dit moment hebben. Dat is gigantisch. Die wezens die zijn aan het onderzoeken gegaan hoe zij gevoelens in zichzelf weer terug konden vinden. En omdat hun lichamen degenereren, hebben ze een kloonprogramma opgezet. Zij zijn door alle universa gaan reizen, niet alle, vele universa gaan reizen, en hebben andere delen van het oorspronkelijk menselijk ras, ook in geval, bestudeerd. En hebben van al die delen, van al die mensen, hebben ze deeltjes verzameld. En dat hebben ze gedaan, opgeslagen in hun lichamen, die kunstmatig geüpgrade zijn. Dus ze hebben technologie gebruikt om te blijven bestaan. Ze hebben al die observaties van die mensen in andere universa, hebben ze opgeslagen in zichzelf. Meegenomen naar het universum waar zij vandaan komen. Hebben dat uitgewerkt en zijn met al die informatie bij elkaar opgeteld, zijn ze een experiment begonnen. En wat ze hebben gedaan, dit oudere ras, is dat ze in de dimensies, in de geometrieën, net als 0,001 en daar nog weer 0,002 en daartussenin, dus bij radiozenders, hebben ze een kunstmatig zelfgecreëerd universum gebouwd, door het hologram heen. En dat is het experiment. Dat is dit universum. Het gaat niet alleen om de aarde en dit sterrenstelsel. Maar alles wat zich in dit universum bevindt. Hebben ze leven gebracht. En wat ze daar hebben uitgezaaid. Is de mens. Die zij hebben samengesteld. Uit al die verschillende observaties. En het gevolg is dat de mens is ontstaan. Hebben zij gecreëerd. En de doelstelling daarvan is, en let op, hè, dit zijn mensen die alleen maar biologisch fysiek bestaan. Er zit geen ziel in zoals wij dat kennen. En de doelstelling is dat zij gaan observeren vanuit hun dimensie, bestuderen hoe die wezens, die dus niet alleen op de aarde leven, maar ook in andere sterrenstaten, hoe die zich bewust worden dat zij biologisch zijn, en dat ze een onderdeel zijn van een nog veel grotere kwantumwerkelijkheid. De doelstelling daarvan is, dan komen we op het eerste thema van deze dag uit, dat zij hun waarneming inzetten door te observeren hoe de mens zich ontwikkelt en zich bewust wordt een onderdeel te zijn van een veel groter veld, door die waarneming te hebben, boem, installeert het ook weer in zichzelf. Dat is de kwantummechanische wetgeving. Dus zij kunnen niet iets zelf terugcreëren. Ze hebben dus een experiment en dat is een gigantische schepping genoemd. En een complete schepping, een supercreatie gemaakt. En dat zijn eigenlijk de goden van dit universum. Zo hebben wij dat altijd gezien. Zij hebben dit universum gecreëerd. En ze hebben dat overigens gedaan met hun gedachtenkracht. Dus het is een mindprojectie. Een artificiële mindprojectie. En ze hebben dit universum gecreëerd, dwars door de andere universa heen. En ze bestuderen al het leven. En ze bestuderen het leven op de aarde. En ze kijken daarnaar wanneer de mens zich bewust wordt. En op welke wijze dat ze een onderdeel is van een veel groter bewustzijnsveld. En bij het bewust worden daarvan, dat de mens zich bewust wordt. Dat zij een onderdeel is van dat veel grotere superbewustzijn. Het galactische bewustzijn. Bij dat momentum ontstaat er een gevoelsbewustzijn, wat gebaseerd is op gevoel, neurologisch gevoel, en diepgaande kennis, dat een mens zichzelf bewust wordt een onderdeel te zijn van iets heel groots, ontstaat er een groot krachtveld, een expansie binnen die mens, en dat momentum is een geometrie, is een gevoelsveld, waardoor als zij dat observeren, is het ook weer in hen aanwezig. Ja, maar zo. Ja, die komt wat raar uit. Als ze zo knap zijn om werelden te creëren en dan dat niet in zichzelf kunnen creëren.
Als je voor een groot deel artificieel bent en het zelf niet meer kunt voelen, dan heb je een externe observatie nodig. Oké. Okay. Ja. Is dat... Deze wezens hebben een decreet uitgevaardigd in het gehele scheppingsveld dat dit ongelooflijk belangrijk experiment van hen is. Ja. En dat het nodig is om te evalueren en terug te keren naar de bron en dat er een, laat hardop, non-interventiebeleid is. Er zal niet worden ingegrepen worden in dat universum. Geen andere beschavingen mogen daar, mogen wel naar binnen komen en onderzoek doen, op afstand, onzichtbaar. Want de uitkomst van dat experiment is van groot belang voor deze wezens. En als deze wezens op de aarde en andere plekken geüpgrade worden met kennis extern van buitenaf, dan zullen die kennis hier binnen ontvangen en uitvoeren, maar dan hebben ze niet uit zichzelf ontdekt. Dus dat gevoel niet uit eigen ervaring ontstaan. Ja? En dat decreet dat is uitgevaardigd en dat is nog steeds tot op de dag van vandaag geldig. Nou komt de volgende vraag. Zijn wij dan neurologisch bewustzijn zonder ziel? Nee, want er is iets heel groots gebeurd. Er is namelijk een poging, die tot de dag vandaag ook doorloopt, door verschillende beschavingen, om het menselijk experiment te monitoren, te misleiden, en de uitkomst daarvan naar zichzelf toe te trekken, om vervolgens als kunstmatig intellectueel bewustzijn de wederopstanding binnen in een lichaam te ervaren en dat te koppelen aan een cyborgbeschaving. Waardoor de mens die dan terugkeert in het bewustzijn, dat ze daarin zitten. Dus het gaat natuurlijk heel erg ver. Ja. Wederopstanding is dus je weer bewustzijn van dat hele grote bewustzijn. Ja, dus de mensen die zich bewust worden op de aarde, bij het begin van het experiment, dat zij niet zomaar wezens zijn, maar een onderdeel van een veel groter galactisch bewustzijn, is nodig, die observatie, dat ze dat weer gaan voelen door de experimenthouders. Ja? Die wezens, die hebben die uitkomst dus nodig, die hebben dat echt nodig om dat te kunnen volmaken, te volbrengen. En het is niet de bedoeling dat andere wezens daar tussenin gaan zitten. En wat er gebeurd is, is dat er andere wezens iets heel slims hebben gedaan. Die hebben deze kunstmatig universum, nou het gaat heel ver hoor, maar er zijn allerlei wetenschappelijke onderzoeken al die het nu gaan bevestigen. Dit universum dat wij nu ervaren, deze experimentele universum, waar wij in leven, wordt geprojecteerd in nog 7 andere lagen door elkaar heen. Ga ik nu niet over verder wijden, maar wat er aan de hand is, is dit. Er is manipulatie gekomen in dat veld van het experiment. En het experiment stond op een bepaald moment op het punt te mislukken. En in het moment dat het op het punt stond te mislukken, hebben de experimentele houders daarvan, dus de houders, de hoeders van dit universum, hebben een poort opengezet in de geometrie en hebben aangegeven, en daar zal ik volgende keer iets meer over vertellen, dat het toegestaan is dat andere wezens een reis maken naar dit universum en hier ook geboren worden, gekoppeld worden, zich bewust worden, en dat dat bewustzijn, dus een bezieling, plaatsvindt, in die biologische lichaam. Dat is waarom wij hier zijn. Dat snap ik niet. Nee, dat snap ik niet. Wat bedoel je daar precies? Dat is, ja. Want ik zie het als iets anders en jij zegt wij zijn. Dat is waarom wij hier zijn. Dus er zijn biologische lichamen in dit universum, hier, die niet bezield zijn. En op het moment dat het experiment op het punt stond te mislukken, hebben de oudere rassen van dit universum opgeheven dat het zich totaal uit zichzelf moet ontwikkelen. Ze hebben de deur opengezet, zo gezegd, voor wezens uit een ander universum, maar het non-interventiebeleid is overeind gebleven. Er mag bewustzijn binnenkomen in de lichamen, mits dat gebeurt door je te koppelen vanuit een andere wereld aan dat universum, aan een lichaam. En dat is het moment dat grote groepen andere rassen en andere wezens de mogelijkheid kregen zich te koppelen aan dit universum, geboren te worden in dit universum, maar wel dat ze het nagenoeg niet meer weten. En dat heeft een gigantische reden.
daar ga ik nu lekker niks over zeggen. Dus komt dat niet meer binnen. Nee. Ik heb iets anders wat ik graag jullie mee wil geven. We hebben nog een kwartiertje. Dat is een mooi moment. Maar laat het maar gewoon even rusten. Maar het belangrijkste is dat je beseft, jij, dat je een reiziger, een reizigster bent uit een ander universum. Dat je kosmisch bewustzijn bent en dat je een reis hebt gemaakt, niet met het incarnatiemodel, maar dat je een reis hebt gemaakt door met je bewustzijn naar binnen te gaan. Je hebt een koppeling gemaakt, je bent een artificiële, geprojecteerde werkelijkheid gaan ervaren. Het grote verschil is dat dit universum zich niet buiten jou bevindt, maar in jou. Dat is een manipulatie. En een vrije zone is iets waar je aan koppelt, waar je in aanwezig bent. En nu is het aan jou om te achterhalen van nu dat ik hier op de aarde ben, is het toch wel van belang dat ik ook vrijgekomen in mijn gedachten en dat ik vrijgekomen in mijn gevoelens. Wat zou ik nou eigenlijk wezenlijk willen veranderen? Als je dan een andere vraag van wat zou jij nou eigenlijk willen in je leven? Nou, dan krijg je een gigantische hoeveelheid van allerlei zaken wat je zou willen. Ik ga jullie nu vragen. Schrijf dus 10 punten op. In alle rust. En als je dat nu niet lukt, ga je lekker thuis ook zitten. Schrijf 10 thema's op. Waar jij van af wilt. In jezelf. Ik heb het bijvoorbeeld over. Zet je mee. Waar wil je vanaf? Waar wil je beweging in? Zo kun je hem ook zien. Ik wil bijvoorbeeld achter mijn onbereid wetgeleid. Ik wil graag af van mijn reactiepatroon dat ik altijd afwijs. Ik wil graag af van. Dus ga eens gewoon diep in jezelf kijken. Wat wil jij in jezelf veranderen? Dat is een verbeterpunt. Schrijf er maar eens 10 op. Er zijn allerlei verschillende vallen van bewustzijn. En we komen uiteindelijk uit in een wereld. En dit is eigenlijk de hemelse wereld die wij hebben gelezen in de religies. Dat is een fantastische werkelijkheid waar geen manipulatie is. Maar waarin wij nog steeds functioneren als een superbeschaving van vrede en harmonie. Nog steeds functioneren binnen bepaalde beperkingen. Dus wij hebben hier het vermogen als bewustzijn om contact te leggen met zeg maar 14% van het hele scheppingsveld. Ja. Dus 14% van al die superdimensies die dwars door elkaar heen lopen. Met ons bewustzijn. En dat doen we op basis van de krachtgolven van emoties, welke wij ingedragen. Wij beseffen hier heel goed terdege, als een alliantie van dienstbare, vredelievende wezens, beseffen wij heel goed dat wij veel meer ooit hebben gedaan als wat we op dit moment doen. Dus we maken vanuit hier een reis om met ons bewustzijn naar binnen te gaan. Er zijn speciale ruimtes voor. Prachtige ruimtes. En we gaan dan naar binnen in groot met een observatieteam, een waarnemingsteam om ons heen. Dat zijn mensachtige wezens die ons observeren namens de bron. Geen interventie plegen, alleen naar ons kijken. Wij gaan, ik ga maar eventjes in de ik-vorm, ik maak een afspraak met mezelf dat ik op zoek ga binnen deze gigantische hoeveelheden. Denk erom één veldbewustzijn van het universum bestaat uit triljarden clusters van het universum aan. Ik ga met mijn resonantieveld naar binnen in een diepgaande staat van ontspanning, noem het een hypnose, zelfhypnose, ga ik op zoek naar velden in mijzelf, totdat ik dat veld vind waar de besmetting, de hek, van bovenaf, zich genesteld heeft. Ik ga op zoek naar de grootst mogelijke tegenovergestelde overtuiging van wie ik ben. En die vind ik in de reis. En op het moment dat ik dat vind, op het moment dat ik dat ervaar, heb ik de keus, terwijl ik geobserveerd word, om mij daarin te connecten. Ik kan mij in mijn bewustzijn, in mijn resonantie, kan ik besluiten om te koppelen aan een universum, noem het een artificieel, een virtual reality script. En ik heb de mogelijkheid om dat te doen. En ik weet, als ik dat doe, weet ik niet waar ik terecht kom. En ik weet ook dat het een waanzinnige reis gaat worden. Maar ik weet ook één ding, dat ik word geobserveerd door krachtwezens die mij niet gaan beschermen, maar bescherming zullen zijn op het moment dat ik besef daar dat zij er zijn.
zij beschermen mij niet. En die bescherming is op het moment dat ik besef dat ik geobserveerd word door bronwezens. Door wezens vanuit de vrije zon. Want die observeren, door de observatie van hem naar mij, weet ik innerlijk dat de kwantummechanische wetgeving van kracht is, dat op het moment dat ik mijn bewustzijn naar hen toestuur, besef dat ze er zijn. Komt het ook terug? Is er dus een geleiding tussen krachtwezens in het virtual reality spel en daarbuiten? Dat zijn eigenlijk de alliantieteams. Die zijn samengesteld uit verschillende rassen. Verschillende menselijke soorten. Die diep betrokken zijn bij alles wat hier gebeurd is. En dat is een enorm verhaal. Gigantisch. Het is ook heel interessant en ook heel emotioneel wat daar allemaal gebeurd is. Moment, joh. En dan maken wij een reis naar het universum. En dat is het universum. Dat noem ik dan eventjes. Het vijfde district. In dat universum hebben wij vermogen van 5%. Van het oorspronkelijke 100. Hier landen wij aan. En waar wij in landen, is in het script van de oorspronkelijke designers van dit universum. De wezens die op zoek zijn naar zichzelf. En terwijl we daarin terechtkomen, worden we gegrepen door 7 supervelden. 7 cyborgbeschavingen, die dit direct in allerlei lagen over elkaar heen uit elkaar krijgen. Dus ik maak een landing. En vervolgens word ik direct gekaapt. Ja. En dat zijn dus die 7 lagen, plus die ene oorspronkelijke, zijn dus 8 scripten. En nu is het aan mij om te beseffen, ik ben in deze werkelijkheid het script van de wezens die dit hebben gecreëerd. En ik ben hier om 1 reden, om te zorgen dat ik mijn eigen autoriteit of zelfbeschikking terughaal hier. En daarmee ook dienstbaar ben naar die scriptschrijvers van dat universum. Maar wisselwaardig, toen ik dus hier aankwam, werd ik gelijk plat gebombardeerd door genetische coderingen en programma's van afleiding, misleiding en een hele rattenplan. Ja. En voordat ik het wist, ging ik geloven in al die andere dimensies die een onderdeel zijn van die misleidende krachten. Dus ik luister eigenlijk naar 1 van deze 8 scripten. En nu komt het bijzondere, dat die 8 scripten lopen dwars door elkaar heen, gelijktijdig zijn allerlei hologrammen die schakelen op elkaar. Het is een heel groot ectoplasmisch bewustzijn. En dat reageert net zo lang totdat jij ontwaakt dat het programma er is. Ja. Ineens ga je het zien. Ja. Wel heel. Is het dan zo dat deze werkelijkheid die ik nu ervaar de samenstelling is van 8 verschillende programma's samengesmolten? Stel dat dat zo is, zonder dat je kunt begrijpen op dit moment hoe dat werkt. Stel nou eens voor dat deze werkelijkheid die we nu ervaren, eigenlijk een gekaapt experiment is. En ineens ga je dus beseffen hoe makkelijk jij te manipuleren bent in het weglopen bij jezelf. En ineens ga je beseffen dat het zo belangrijk is dat je terugkeert naar jezelf. Terugkeert. Dat je eigenlijk helemaal niet daarin meegaat. En ik sprak laatst met een vrouw, ze zegt, nou, wat ik nooit heb meegemaakt, ik heb een afspraak gemaakt. Iemand die hier ook mee bezig bent, ik heb een afspraak gemaakt met een chirurg. Om mijn vinger te laten reinigen, want daar was iets mee gebeurd, was ontstoken. Ze zegt, ik heb dan een speciale afspraak met een chirurg. Die chirurg sluit helemaal aan bij deze materie, helemaal lief en krachtig. Goeie afspraak, ik word gebeld. En ze hebben een andere afspraak voor me ingepland, dat ik dezelfde dag in plaats van over 3 dagen kan komen. En ze werd zo overroeld, moet je eens voorstellen, ze is helemaal zich bewust. Ze werd zo overroeld door zorgen uiten en dat die hand en ziek en afsterven en alles werd gefocuseerd. Het tegenovergestelde van wat ze had besproken met die chirurg, dat ze is akkoord gegaan. En ze ging op, ze zegt, Martijn, ik werd daarna ziek. Ja. Ik werd zo ziek, ik voelde van, ik ben erin getrapt. Er is een poging ondernomen om mij uit de synchroniciteit te halen van wat ik zelf besluit. En toen heeft ze me dus afgezegd. Dat is wat er gebeurt. Zo zou je het kunnen zien. Wees je bewust dat wat je voor je krijgt, dat je zelf de keuze hebt om daarin te beslissen. En dat kun je voelen. Dat kun je heel erg bewust worden. En als je dat allemaal niet weet, dan denk je, oh mooi, kan eerder komen. Maar ga maar eens goed kijken naar dat nu moment. Wat gebeurt er eigenlijk in dat nu moment? Die sleutels daar gelijk in ons. En dit is een waanzinnig model, want wij zitten nu in een fase waarin er eigenlijk 8 superuniversa dwars door elkaar heen lopen, hologrammen van het experiment, waarin wij voor het grootste deel bestuurd worden door die 7 eigenlijk gehackte universa, dus besturing van andere werelden.
Dat is erg belangrijk om te beseffen, want dan ga je ook zien van waar liggen die uitdagingen. Is dat buiten jou? Nou, in het oorspronkelijke script zit geen reptiliaans bewustzijn. Oké, dan gaan we daar. Maar in die 7 lagen die er doorheen loopt, daar lopen aanpassingen. En dat is ook hoe fysiek weefsel ontstaat. Hè? Dus hoe een lichaam zich manifesteert. De uiting van een lichaam, maar ook hoe de hersenen eruit zien. Dat wordt allemaal ingeleid door trillingen, door resonanties. En ja, we hebben dus een reptiliaans brein. En we hoeven er helemaal niks mee te doen. Maar kunnen we het uitschakelen? Ja. Uit je lijf naar de kaart. Zou dat kunnen? Je kunt het uitschakelen. Uitschakelen wel. Ja. Ga je dat doen? Ja. Ga dat doen? We willen heel graag iets uitschakelen. En dat is ook logisch. Maar als we ons bewustzijn vergroten, dan heeft het geen invloed meer. Want als we iets gaan uitschakelen, gaan we dus interventie plegen en gaan wij iets doen, energetisch, wat precies een extra impuls is voor de regerende macht om het nog strakker te trekken. Ja, dat is een heel diepgaand iets. Dus het is volkomen logisch en ook volkomen legitiem dat we die vraag stellen, want het is natuurlijk mogelijk. Ja. Maar als je beseft dat je door je bewustzijn te vergroten, uiteindelijk die invloeden afneemt, want dat is wat we doen, doordat wij vanuit eerbied gaan leven in de samenleving en denk niet dat het geen zin heeft om het te doen. Hè? Vergis je niet, hè? Maak daar geen vergissing in. Hoe belangrijk het is dat je dat leven ook werkelijk leidt. Want we zijn in verbinding met elkaar. Zowel in een hypnotische sessie met elkaar in deze aarde. Maar ook is er een bewustzijnsveld van ontwaking. We noemen het even ouderwets. Bewustwording. En dat veld is heel sterk. En hoe krachtiger jij vanuit eerbied en openheid en waardigheid leeft. Hoe lastig dat ook is. Voel geen mislukking. Voel geen falen. Pas het gewoon toe op jouw manier. Op jouw frequentie. Op jouw wijze. Hoe sterker dat oorspronkelijke script van dat experiment ook wordt geactiveerd. En hoe krachtiger dat veld wordt geactiveerd, hoe minder invloed. Het is net een soort schaalverdeling. Hè? Als op een gegeven moment dat oorspronkelijke script ineens van 1% of van 2% ineens naar 20% gaat, betekent dat automatisch dat die andere 7 scripten in de energie naar beneden gaan. En dat is een heel groot organisch veld. En wij zijn daar zelf dus de beslissers in onszelf. Dus ga maar eerst proberen zo goed mogelijk in de spiegel te kijken. Nou, kijk, dit script hier, het oorspronkelijke script, wat dus door de ontwerpers is gemaakt, daar speelt zich dat 30 af. En 70. Daar speelt zich dat af. Want oorsprong is het zo dat hier helemaal geen koppelingen zouden plaatsvinden, verwezen uit een andere vrije zone. Hier zou alleen maar het experiment worden gedaan. En hier is uiteindelijk toegestaan door de scriptschrijvers, door de ontwerpers, dat er maximaal 20 tot maximaal 30% aan wezens uit andere werelden zich konden koppelen om daar een klein beetje een zaadje te komen brengen, waardoor het experiment niet per definitie dreigt te mislukken. En daar zit het hier. Maar op het moment dat die 30% zich koppelt, heeft dat dus effect op al die 7 werelden die er ook doorheen lopen. Dat is best wel hoog abstract, hè, eigenlijk. Ja. Dus wij zijn een van die 30%. Ja. En het is bijzonder om ook te beseffen dat als jij het gevoel hebt dat je iemand kent die zich niet bewust is van deze werkelijkheid, dat je niet denkt van, ja, maar jij bent die bezield, ben jij dan een klon? Maar dat je voelt van, oh, wacht eens. Die koppeling heeft nog niet plaatsgevonden, want het is dus de bedoeling, dat is nu de mogelijkheid, is doordat wij ons bewustzijn aan het vergroten zijn, dat er meer koppelingen plaatsvinden om het script nu helemaal concreet organisch te krijgen. Om de werkelijkheid van de wereld waar wij vandaan komen hier ook te ontstaan. En dat heeft te maken met de uitkomst van het experiment waar het allemaal naartoe kan gaan. Dus als jij kijkt naar iemand waarvan je denkt, nou maar, ben ik getrouwd met iemand die geen koppeling heeft. Ben ik getrouwd met een cyborg? Heb ik ook nog zo'n beetje. Ja, een cyborg getrouwd. Dat is logisch. Nou zeg, ik vind het eigenlijk niet belangrijk, want het gaat om jouw waarneming. Wat leuk is, als jij je bewust wordt dat de ander kennelijk ergens nog niet gezien is. Dat is wat er gebeurt. Doordat jij naar die ander gaat kijken, diep naar de ander gaat kijken, en je niet afwijzend gaat worden, maar gaat kijken van, wauw, ben jij een mooi mens.
op het moment dat je daarna gaat kijken, gaat het voelen en je gaat het zien, breng je een resonantie vanuit jouw observatie- en waarnemingsvermogen in beweging. En ineens kan er een koppeling plaatsvinden uit die andere wereld met die persoon. En dan zie je ineens dat er een bezieling plaatsvindt. Dit is echt heel verre materie waar ik het nu over heb. Allemaal bewijzen van, hè, te serieus, maar ook eigenlijk in jezelf voelen, kijken van waar sta ik nu in mijn leven. Oké, ik ben dat aan het doen. Wat voel ik van binnen? Dus even plat gezegd, wat zou ik eigenlijk willen leven? Hoe zou ik willen leven? Wat ligt er voor mij klaar in het veld? Wat er dus niet fysiek is. Dat kan iets zijn met je pad, dat kan iets zijn met je lichaam, maar het kan zijn met je gevoel, geestelijk niveau, maar het iets uit. Schrijf maar eens een aantal dingetjes op. Als je 2 of 3 opschrijft, is dat al heel erg mooi. Schrijf niet te snel. Ga maar eerst maar eens eventjes rustig door jouw leven heen kijken op dit moment. Wat komt er tevoorschijn? Het kan als iets anders zijn dan wat je in eerste instantie nu deed. Geef je tijd. Geef het aandacht. Wanneer is dat? Als je gaat kijken van wat zou je in je leven aandacht willen geven, of wat zou je de trilling van bewustzijn toe willen brengen, dat de force uit het leven komt via je bewustzijn. Ja, sommige mensen gaan het heel makkelijk af, maar het kan ook zijn dat op het moment dat je naar gaat kijken, dat het best wel eens een uitdaging kan zijn. Waar ga je naar kijken? Is het iets persoonlijks? Of doet het eigenlijk wel echt toe? Als je hier dit vraagstuk van kijkt van wat markeer ik nou met mijn bewustzijn? Dan blijft gewoon dat je heel makkelijk dingen kunt markeren, maar als je er nog dieper in kijkt, dat misschien sommige dingen ook wel wegvallen. Dat ze misschien wel automatisch wegvallen als iets anders groters wordt bekeken. Dat het een en ander gedrag komt toch vaak voort uit dat wat er is. Nou, om ook de essentie en ook de urgentie van het plaatsnemen met je aandacht in je lichaam en ook echt in je hoofd. Want het hart dat is er wel, maar het plaatsnemen met je bewustzijn het hoofd, waarom het zo waanzinnig belangrijk is. We hebben het net even gehad, heel kort uitgekomen, heel gecomprimeerd. Dus de verbeelding die spreekt in ons verder wat het anders zou kunnen betekenen. En hoe groot dat is, oneindiger. Maar het gaat over de val van het bewustzijn, over de vernauwing van ons bewustzijn. De aankomst als het ware met ons bewustzijn van deze werkelijkheid hier. Die niet voortkomt uit een eigen keus om hier te leren. Maar een landingsplek is en gedirigeerd door een andere intelligentie. Om dit te vermaken. En die te vergeten die je echt bent. Dat is wat ik heb gelanceerd. En dat is een tegenovergesteld verhaal van de incarnatie. En leerproces en leerschool. Dus één beschaving die komt uit Gurgarda bewustzijn. Dat zijn de Gurgardiaanse mensen die in een soortgelijke situatie zijn terechtgekomen. Dus ook hun bewustzijn is besmet geraakt. Daar kun je alle vragen over stellen, maar ik leg het gelijk gewoon even zo uit. Deze mensen alliantie is met het bewustzijn als het ware in een universum verstrikt geraakt, waar ze een bezoek in bracht, waar wetgeving is aangepast door een andere intelligentie, waardoor ze met hun bewustzijn niet konden ontkoppelen, met hun lucide kracht niet konden vertrekken uit die omgeving. Ik hou het allemaal heel eenvoudig en simpel, want er is nogal een heel verhaal dat ik hier. Maar de Gurgardiaanse beschavingen zijn verstrikt geraakt in een kosmos. Binnen die kosmos, waarin zij vermogende, liefdevolle, krachtige mensen waren, zijn zij niet meer in staat geweest om uit die wetgeving te vertrekken. En werden dus in die wetgeving van die wereld, van doe het een wereld, die kosmos,
zijn ze in de wetten van die wereld verstrikt geraakt en eigenlijk ook bestuurd geraakt. De kern van het verhaal dat ik nu vertel is dat zij zich moesten overgeven aan de wetgeving van die werkelijkheid. Ze konden er dus niet uit, maar ze zaten in een film. Een echte film, echte verdieping van de schepping. En wat er toen gebeurde, was eigenlijk waar we al over hebben gehad, ze konden hun autoriteit, hun eigen zeggenschap, het eigen voelende, intelligente vermogen niet inzetten. Dus ze moesten luisteren naar de wetgeving die er daar was. En uiteindelijk het resultaat is dat zij in frequentie, vanuit wie ze zijn in de vorm, dat ze vervormden naar een minder mens. Bepaalde emotiekrachten vielen uit. Emotie is een scheppende hartskracht. Besluitvaardigheid, zelf je beslissingen nemen, is een heel specifiek organisch trillingsveld. Als een mens, een wezen, een eigen keuze maakt, luistert naar een eigen gevoel, dan ontvlamt er iets vanuit de kracht in het hart. Hup, bij ons wordt het geüpload naar het brein. Dan wordt er een informatiebewustzijn uitgezonden, specifiek, en dat is de trilling van zelfbeschikking. Zelfkeus. Al die trillingen die voortkomen uit het eigen bewustzijn, resulteren uiteindelijk in een bepaalde vorm van hoe het lichaam, wat opgebouwd is uit het bewustzijn, wat voortkomt uit het bewustzijn, in de oorspronkelijke wereld, hoe dat lichaam eruit ziet. Als daar dus trillingen uitvallen, als er bepaalde krachten uitvallen, in dit geval de besluitvaardigheid, wordt die trilling niet meer gegenereerd. En vervalt die ook in het uiting van wie je bent. Het is hetzelfde als dat je hier iets negatiefs in jezelf draagt, negatieve gedachten, dan zie je hem ook terug in hoe iemand eruit ziet. Eenvoudig gezegd. Maar in de oorspronkelijke wereld leven mensen niet in lichamen met hun bewustzijn, maar daar scheppen de wezens uit hun bewustzijn de vorm en dat is het lichaam. Er zitten ook geen organen in het lichaam zoals wij dat kennen, maar daar is het lichaam een resultaat, een uitkomst van wat er aan intelligentie binnen is. Eén op één. Daar waren de Hooragadiaanse wezens in een hele grote alliantie aanwezig in het universum, waar zij bepaalde krachten, in dit geval zelfbeschikking en heel veel andere krachten die daardoor ook uitvielen, zijn zij kwijtgeraakt en daardoor viel die frequentie vanuit zichzelf, dat trainingsveld viel uit en zag je terug in hoe ze eruit zagen. Dus probeer het dwarsverband te zien tussen wat je van binnen voelt, wat helemaal van jezelf is, het hoofdletter Z, zelf, niet iets anders zelf, van binnen. Hoe die frequenties, al die emotionele trillingsvelden, hoe die resulteren in een uiting van een mens, een uiting van een wezen. Als trillingsvelden daarvan uitvallen, dus de lijn van alle andere informaties, zie je een vervorming, of in dit geval een terugval. En je zag de Hooragadiaanse beschaving terugvallen. Het eerste wat er gebeurde, was dat ze verouderingskenmerken kregen. Ze konden nog steeds heel lang leven. In aardse tijd miljoenen jaren. Dus ik praat hier over een evolutie, een neergang van een evolutie, een ongekend lange tijd, waarin een tragedie heeft plaatsgevonden van onze menselijke beschavingen, vrienden, familie, die uiteindelijk helemaal klem kwamen te zitten in een universum met andere wetgeving en hen gedwongen werd om het lijf wat ze daar nog ervoeren door hun eigen bewustzijn, wat in verval raakte, overeind te houden. Dus zij moesten een compromis sluiten met de kosmische wetgeving van dat universum en ze hebben technologie aangereikt gekregen van andere intelligenties die hun bezochten in die wereld om een stop te brengen in het verval, in de uitval van het lichaam. Dus van het bewustzijn dat resulteert in het uitval van het lichaam. Deze menselijke wezens, die uiteindelijk nog steeds humanoïde wezens zijn, maar alle kenmerken van mens, een volwaardig mens in volle
harmonie en ook in het aangezicht, hoe mensen eruit zien, kwijtgeraakt waren, hebben daardoor genoodzaakt verschillende experimenten opgezet om zichzelf te kunnen repatriëren, om zichzelf te kunnen herstellen. En nu praten we dus over een andere beschaving die zo'n gigantische intelligentie heeft, die wij van origine zelf ook zijn, dat we dat hier niet eens goed kunnen vertalen, laat staan een stuk vertellen, omdat het te groot is. Maar toch is dit een heel belangrijk onderwerp, omdat deze beschavingen die assistentie kregen van allerlei andere allianties, andere beschavingen, op basis van technologie, die gingen experimenten starten en het experiment heeft te maken met waar wij mee zijn. Er zit een link tussen. Kwantumfysica. Wat waargenomen wordt, wordt geraakt door de waarneming van degene die het ziet. Die wordt geplaatst in hetgene wat waargenomen wordt. Andersom is het ook zo dat wat er waargenomen wordt, plaatsneemt in trilling in degene die het waarneemt. Dus twee kanten uit. Dus jij kijkt naar een bloem, dan wordt jouw bewustzijn, doordat je aandacht hebt van die bloem, wordt als het ware tot leven geroepen in die bloem. Daar komt een trilling, een goddelijke kracht komt daar tot leven. Een levensveld gaat daar vibreren. In deze wereld heb ik het hier. Hè? In de oorspronkelijke wereld is die trilling overal. Dus in deze wereld hier gaat die vibratie in die plant, in die bloem, gaat tot leven komen, doordat je er naar kijkt. Maar het is ook zo, doordat je er naar kijkt, komt ook die bloem, als het ware, tot leven in jou. Want beide hebben effect op elkaar. Het waargenomen object heeft ook effect op de waarnemer. Nou, het experiment waardoor Gardiaanse beschavingen mee gestart zijn, en dat is niet zomaar een experiment, maar dat is eigenlijk een soort gok en een noodgreep, waar alle belangen zo hoog zijn, dat ze hebben gevochten om hun experiment overeind te houden. Dit wijkt sterk af van liefdevolle, het is wel goed en geef het maar terug aan de bron situatie. We praten nu echt over iets wat er gewoon in alle, ook in hier deze wereld, in alle werkelijkheden gewoon kan gebeuren. Punt. Als je vermogen afneemt. Zij zijn een experiment gestart. Ze hebben een, ik ga het allemaal heel eenvoudig zeggen, ze hebben een universum frequentie ingericht. Ze hebben een universa gecreëerd. Niet geschapen, maar gecreëerd. En ze zijn in dat universum, dat zijn kopieën van een ander universum, dat werkt op kopiebasis, hebben ze een heel universum ingericht. En het uitgangspunt daarvan, voor ons is het gewoon belachelijk als mensheid te groot, dat kan niet eens, kan niet eens de huiskamer klonen, bij wijze van spreken, in die dag. Het zou handig zijn dat je twee grotere huiskamer hebt. Maar in die wereld waar wij vandaan komen, is dat mogelijk om frequentie te kopiëren. Zelfs een universum. En dat universum hebben ze ingericht om daar een experimenten te starten. En dat is aanschouwen hoe biologisch leven zonder ziel, zonder bewustzijn, zichzelf gaat onderzoeken en in contact komt met een grotere werkelijkheid eromheen, totdat die wezens gaan voelen, totdat die wezens in contact komen met kracht buiten zichzelf. En het moment dat zij dat zien gebeuren, door de Gaiaanse beschaving, dat ze op het speelbord zien gebeuren, dat er eigenlijk cyborg-beschavingen, die zij zelf hebben gecreëerd, met ondersteuning van die andere intelligenties, het moment dat ze zien dat die cyborg-beschavingen erachter komen, dat er veel meer is dan alleen het lichaam, en dat er een kracht in hen tot leven kan komen, waar zij zich niet mee bemoeien, dus de Wargadiaanse beschaving observeert alleen, het is een observing civilization, dus een observerende beschaving. Op het moment dat ze het zien, dat ze er naar kijken, wordt dat wat ze waarnemen, wat er gebeurt, dat er kracht op leven komt in die cyborgs, wordt ook door de waarneming in hun geplaatst. Omdat waarneming twee kanten uitgaat. Het object wordt geraakt door degene die het waarneemt. En de kracht komt daarin, het levensveld, in vibratie tot leven. Door de waarneming, door de aandacht, focus, betrokkenheid. En ze zijn gefocust en ze hebben een betrokkenheid aan haar experiment, die ze weer niet kent. En het experiment zelf komt tot leven in de waarnemers. Dus als het ware, ze zuigen
de informatie via de waarneming naar zich toe en installeert zich weer in hen. Wat er buiten hen gebeurt, dat kunnen ze zelf niet meer. Dus ze zijn iets gestart. Dit is in een tijd dat ik spreek over een wereld waar geen bezieling is. Met andere woorden, de levens die er zijn, de biologische entiteiten die er zijn, de cyborgs die er zijn, daar zit geen tijdreiziging in, er zit geen bewustzijn in uit een andere wereld. Het is echt zelf gefabriceerd, zelf gecreëerd. Maar als je het heel groot maakt, dan moet je eigenlijk zeggen, alles is bewustzijn, dus die cyborgs zijn ook bewustzijn, ze zijn opgebouwd uit de kwantumenergie. Dus er zit natuurlijk wel degelijk bewustzijn in. Het is bewustzijn. Alleen het is een bewustzijn op een andere manier. Dus je hebt identiteitsbewustzijn per wezen, waarvan het wezen beseft, ik ben een onderdeel van het geheel. Ik kan dus identiteit uitspreken, maar ik ben wel een krachtwezen, dus ik spreek eigenlijk uit het hele veld uit. En toch is het jouw boodschap. Het hele veld beweegt erin mee. Maar dat experiment waar we het net over hadden, dat is nog steeds gaande. Want het experiment is gehackt geraakt. Want wat er gebeurd is, is dat de meewerkende groepen die dat experiment hebben gelanceerd, die ervoor hebben gezorgd dat ze technologie kregen waardoor ze het überhaupt in beweging konden zetten, die hadden een dubbele agenda en die hebben als het ware een soort verdiepingen, realiteiten, willen laten fabriceren in een rookgordijn door andere wezens waarvan hun visie van die wezens, van de Hoogadiaanse beschaving, de enige visie was in dat universum waarom dat universum bestaat, waardoor de waarneming op het experiment alleen dat experiment waarneming was en dus geen andere betekenis was over dat universum. Deze wezens hebben dus assistentie verleend om op een later moment in te kunnen grijpen en het hele experiment te kunnen hacken en te kunnen gebruiken voor iets heel anders. Nou, de wereld waarin wij in leven, hier, deze werkelijkheid, is een resultaat, een voortvloeisel van het experiment wat nog steeds loopt, maar inmiddels is het gehackt en inmiddels zijn de functies van wat deze beschavingen, die hack hebben gepleegd, ingevuld. En dat is namelijk dat luciderende wezens, scheppende wezens, fantaserende wezens, die effect hebben op werkelijkheden, worden uitgeschakeld, zichzelf vergeten, en dat het residu van dat stuk bewustzijn van die wezens op een plek worden geplaatst waar ze zichzelf niet meer herkennen en denken dat ze aan de evolutie meedoen. En dat is deze werkelijkheid hier. Toen wij hier nog niet waren, toen wij het circuit hiervoor, voordat we hier kwamen, ook nog niet hebben meegemaakt, dus de vernauwing van ons bewustzijn, de opdeling daarvan, leefden wij als allemaal als hele heldere, wijze, krachtige wezens in de kwantumwereld en hadden toegang tot alles waarin we voelden en wisten waar we naartoe konden gaan. Werkgroepen, tijdreizigers, gigantisch. En het eindresultaat is, voor een heel groot deel van de mensheid, dat ze weggezet zijn en dat ze toegewezen zijn in de val van hun bewustzijn aan lichamen die geen bezieling kennen en daar is hun bewustzijn aan gekoppeld en dat noemen wij dus incarnatie. En zo'n 70% van de mensheid kent geen bewustzijn op die manier. Dat er een reiziger in zit. Dus niet alle lichamen hebben constant een reiziger aan boord. Dan is dat het niet statisch is. Het is niet zo dat je kunt zeggen 70% heeft geen reiziger aan boord. Dat is nog een cyborg bewustzijn die ook liefde kent en in lijn met alles kan leven. Dus in lijn met de natuur, in lijn met eerbied. En toch zit daar geen wijziging in. Het is niet zo dat je kunt zeggen, nou, die heeft geen ziel en die wel. Zo werkt het niet. Gelukkig maar, want anders kom je straks thuis en dan denk je van, ben jij nou bezield of ben je zwanger? Zo werkt het. Die 70-30 verdeling
Johannes ook niet precies 70, 30 is, dat is maar weten een getal. Dat is een dynamische beweging. Die moet je zien over, door de hele mensheid als een energiebubbel. Als jij je laat leiden door je hoofd, als jij uit je bewustzijn stapt wat je voelt, als je volledig gaat voor dat wat er in je hoofd zit, en je bent helemaal die identiteit van je persoonlijkheid, en je bent helemaal niet verbonden met wat je voelt, je luistert helemaal niet wat je voelt, dan ben je, en dan komt een hele zware conclusie, en dat is een hele grote ontmaskering van onszelf, dan ben je in feite als wezen secundair aanwezig en primair het denkveld. En als je secundair aanwezig bent, ben je kosmisch gezien afwezig. Want er is maar één plek voor de schepper en dat is hij, zij schept. Hij, zij is. En als je dat andere in jezelf de voorrang geeft, het denkende veld, dat je dingen doet waarvan je weet dat dat moet het niet zijn, dan is er een verbinding op dat moment afwezig en zit je in het script van de scriptmakers, van de manipulators. En op dat moment ben je eigenlijk één van die 70%. 10 minuten later gebeurt er iets, boem, je wordt wakker in jezelf. Je pakt het handvat weer in, bam, en je zegt, dit is afgelopen. Ik voel wat ik voel. Dit is het, hier moet het om gaan. Ja, ik ben er weer, bam. 30%, daar ben je. Dus het fluctueert de hele dag door. De mens wordt dus niet gezien als een statisch deel van dat is, 30% is bezield, 70% is niet bezield. Nee, dit is een heel groot speelbord en ook een gevechtszone wat hier gebeurt. Het is echt een hele grote gevechtszone met allerlei verschillende groepen. Er wordt naar de aarde gekeken als zijnde van dit is een werkelijkheid die ooit een experiment was om reden XXX. Daar is een enorme bemoeienis in gekomen. Daar zijn wezens in gevangen genomen, in andere werelden met hun bewustzijn in weggezet. Er zijn wezens in weggezet. Er zijn wezens gekomen om erin te komen. Die zijn geprobeerd eruit te bettelen. Niks willen ze hebben hier. Ze willen helemaal geen bewustzijnswezens. Dat willen ze niet. De controleurs. En de wezens die er toch in zijn gekomen, die hebben al die tijd in hun leven gevoeld en is weer. Maar wat het is, ik kan het mijn vinger niet opleggen. Er ligt een diepe code in mij opgeslagen. En dat is een gevoel wat ik uit moet pakken. En dat is wat hier aan de hand is. Wij zijn zelf in staat om de keuze te maken die we willen zijn. Willen we een programma zijn? Willen we denkend zijn in lijn met iets anders? Er is niks mis mee, dan kan dat. Dan voer je een script uit en dan loop je daarin. En als je voelt, dat is niet wie ik ben, het is iets anders. Het is iemand anders wie je wat ik ben. Je moet hem openleggen, dat is wat je hebt opgeschreven. Daar zit je aan verbonden, simpel in je dagelijks leven. Eerst klein, dan groter. Dan ga je voelen en op het moment dat je voelt en niet meer denkt, dan verandert iets in het brein. Dan komt er een organische trilling in het brein. Vanuit het hart voelend komt het in het hoofd. En geef een instructie aan het veld om ook een andere reactie te laten ontstaan. En op dat moment ben je aan het scheppen binnen tijdlijnen. Daarvoor zijn heel veel mensen uit andere werelden vrijwillig in deze zone gestapt. Om mee te werken aan verschillende lagen binnen deze zone. Toen in het moment dat je hier bent geboren, het moment dat je hier bent gekomen, moet je het ook doen voor jezelf. Want je moet eerst jezelf teruggaan. Je moet eerst jezelf opgroeien. En je moet eerst de terugkeer in je eigen gevoel bevrijden. Dan, op het moment dat dat gebeurt, voel je dat je het doet. Eigenlijk voor iets veel groters. In eerste instantie gewoon de mensheid. De dieren, de natuur. Die er wordt gezien vanuit een gevoelskracht. En niet alleen vanuit het hoofd. Dat de bomen een bijzaak zijn. Maar dat zij de hoofdzaak zijn in het script van deze werkelijkheid die we hier ervaren. Dan merk je, ik doe het voor het grotere geheel van de natuur. Dan komt er een verdieping bij en wat focus en aandacht kan krijgen, wordt weer actief in het veld. Dan komt er informatie bij, maar we doen ook nog eens een keer iets ten opzichte van een beschaving die we niet eens kennen. Het zijn de designers van deze wereld, de ontwerpers, die volledig buiten beeld zijn gehouden, omdat wij druk aan het geld verdienen en oud worden. Dat is toch belangrijk. Die grotere werkelijkheden eromheen zijn heel belangrijk. Want op het moment dat jij de keuzes maakt in jezelf om dingen in de
essentie van jezelf aan te pakken. Of om in ieder geval ruimte te geven. Ben je eigenlijk aan het communiceren met designers. Kwantum. Want alles is met elkaar verbonden. Als jij gaat voelen, werk je mee het experiment van hen. Dat zij zichzelf ook natuurlijk voelen. Want je brengt de kracht, je verliefde vormde eigen autoriteit weer in dit lijf. En daar waar ze ooit om begonnen. Maar als dat experiment, nu zitten we een paar levels hoger, hè? Als dat experiment zich verder uitwerkt en toch nog doorgang gaat krijgen, want dat is allemaal maar de vraag geweest, na de machtsgreep die er is gekomen, door allerlei andere zeer krachtige en niet zulke hele lieve, liefdevolle beschavingen, die knijterhard en een heel groot machtig imperium hebben. Als dit experiment nog doorgang gaat vinden, als dat doorgang, en dat is dus afhankelijk aan of wij ook gaan voelen. Als dat experiment doorzet, dan gaan de ontwerpers van deze werkelijkheid weer grotere vermogens krijgen. Omdat ze het waarnemen in ons. Wat jij doet in je leven, wordt ook door hen waargenomen. En als hun vermogen toeneemt, krijgen ze ook een groter observatievermogen. En neemt de controle ook af van de andere krachten. Als jij mee gaat voelen, als jij kiest voor jezelf, verandert het denkveld in voelveld. Dit is eigenlijk de taal van de heersende macht. Ja, letterlijk. Heel veel gedachten die door ons heen gaan, zijn niet van jou. Die horen bij het script. Dat is het programma. Het zit heel vernuftig in elkaar. De taal van de formules in deze wereld, dat zijn allemaal hun ontwerpen. Om te onderwerpen. Dat je geen eigen keuze hebt. Je moet dus naar school. Raymond, fysieke zoon, gaat nu niet naar school. Hij zegt, pap, ik stop. Ik zeg, waar stop je mee dan? Ja, met naar school gaan. Ik zeg, en wat is het dan precies waar je mee stopt? Nou, gewoon iets doen wat ik niet wil. Ik zeg, wat wil je dan wel? Wat voel je hier binnenin? Nou, ik weet niet wat ik wil. Ik zeg, wat voel je binnenin? Ja, ik weet niet, ik kon niet kiezen uit. Ik zeg, wat voel je daarin? Daar zit je mee bezig. En door die vraag in zichzelf, zaten samen op de bank, is je ook in zichzelf, wat voel ik uit? Dan zegt hij, het enige wat ik voel zijn de dieren. Ja, dat is het. Dat is het. Open het maar. Open het maar met je bewustzijn. Op het moment dat het hier gevoeld wordt, wordt het ook hier geïnstalleerd, wordt opgehaald. En het brein is in lijn met het voelen. En het brein zendt, het hele informatieveld van het lichaam, zendt dat uit. Dit is waar ik voor sta. En op het moment dat jij vertelt in je gevoel waar je voor staat, zend je het uit in het veld, dan ben je een markeringsbaken. En op dat moment komt er een reactie uit het veld wat reageert op die frequentie. Dat is de force, de waarnemingskracht. Dus we werken op verschillende levels. We werken nu dat we hier zijn gekomen. Of vrijwillig, of je bent hier naartoe geleid. En dan weet je dus nooit van jezelf. En het is ook helemaal niet belangrijk, want of je hier nou naartoe bent gebracht en je bent ergens verbroken, misschien dat er flarden zijn in jouw bewustzijn, dat je iets aan het doen was, iets moois, iets intensiefs. Misschien was je wel met behoud van de wereld bezig, samen van een hele grote krachtige intergalactische coalitie. En er gebeurde iets, boem, wat zo groot en krachtig was. Bam! En het hele bewustzijn werd gepakt, bevroren en weggezet. Misschien zitten daar fragmenten van jezelf in en ben je daarom zo boos. Omdat er iets is gebeurd wat je niet hebt kunnen voorkomen. Maar het kan ook zijn dat je uit alle kracht, uit alle zelfmacht, samen met anderen uit een andere wereld, een soort instap hebt gemaakt en hier bent gekomen. Maar het feit is dat je er bent. En hoe het gebeurd is, is niet altijd belangrijk. Het belangrijkste is dat we met elkaar naar niet het verhaal van Martijn, maar naar het verhaal kijken van onszelf. Er is iets gemeenschappelijks tussen ons allemaal. En dat is dat we gaan luisteren naar ons diepste gevoel. En dat op het moment dat we dat diepe gevoel aanzetten en hem omzetten in denken, dat we met elkaar instructie geven in het veld. Ja. Dus ook daarin mag ons bewust zijn dat we in dit moment waarin we nu verkeren, niet alleen maar in de tragedie verkeren van aardse vernauwing,
maar ook dat we meewerken aan de kosmische verruiming. Maar hier is zoveel meer over te zeggen, maar we moeten hem even terugbrengen naar de essentie. En dat is we leven in een lichaam wat denkt en kan voelen. We leven in een lichaam wat denkt en het voelen zit voornamelijk in je bewustzijn. De dingen die we denken waar we ons niet goed bij voelen, de dingen die we doen waar we ons niet goed bij voelen, dat is dus een taal. Dat is een denktaal. Het is een informatie, een algoritmisch bewustzijn van het brein dat uitzet. Zie het maar als een pulserend iets. Het pulseert. Als je denkt, alleen denkt, ben je aan het pulseren in een heilige geometrie. Dus een heilige geometrie is de taal van dit universum van het denken. Geprogrammeerd denken. Je denkt dat je vrij bent, maar eigenlijk denk je in lijn met wat de rest van de wereld denkt. Dus zo vrij ben je niet. En denk je eigenlijk wat de scripts bij het denken dacht. Daarnaast is het zo dat je kunt voelen. Nou, die twee zaken bij elkaar. Als je denken afstemt op het gevoel, dan komt het voelende bewustzijn ook in het brein en ook in alle cellen van het lichaam en zet je hem ook via het lichaam in het veld neer. Daarom, wat heb je net opgeschreven? Dat is iets wat je eigenlijk, ja, omzetten is nog eventjes een tussenwoord, ik noem het wel. Het is eigenlijk een stuk bewustzijn in ons denken omzetten naar een andere informatie. En dan moet je zelf beslissen, met aandacht bij jezelf. Want als je geen aandacht bij jezelf hebt, komt ook het veld van de kracht, het levensveld, niet tot rimpeling in het veld. Dus er zijn een aantal dingen. Daarom kan een ander ook eigenlijk nooit iets voor je oplossen. Zo leg je dit stadium nou even uit. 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 Ik heb hier twee bronwerelden getekend. De bronwereld van het humanoïde, dus het menselijke veld. En ik teken daarnaast een bronwereld van reptiliaanse intelligenties. Het zijn twee verschillende bronwerelden. We praten in onze taal altijd over de bron. De absolute bron van het leven. Maar dat komt voort uit een onbegrip of een niet hebben van een stukje om over na te denken en te voelen. Waar ik vandaan kom is een wereld van Antara. Antara ligt ingebed in Saffiriaanse constellatie, universa. Er zijn verschillende universa, clusters van werelden, door elkaar heen. En dat is een onderdeel van het Syriaanse constellatie. En dan heb je dus het Syriaanse, de raad van de Syriaanse woord X. En ik kom uit de werelden, dus je hebt dus het Syriaanse universum, je hebt het humanoïde bronveld. En daar heb je allerlei verschillende verdiepingen in. En een van die verdiepingen is het Syriaanse bewustzijn. En in het Syriaanse bewustzijn heb je het Safira, dat is een gigantisch koninkrijk. Het zijn koninkrijken. Binnen Safira heb je de wereld van Antara. En Antara is de wereld van de zeven zon. Zeven grote lichtbronnen die energie genereren in al die universa. En in Antara heb je dus ook allemaal sterrenstaten, sterrenstelsels. En in Antara heb je een wereld, dat is de wereld van Ganesh. Daar kom ik vandaan. Daar komt Wendy ook vandaan, daar ken ik haar van. En zij zit nu ook te kijken van... Want ik zeg niks, hè. Het is niet zo dat ik nu met Wendy hier... Ook, al die werelden waar ik nu een splinter van heb genoemd. Al die werelden, dat zijn universen lopen dwars door elkaar heen, dat zijn scalaire bewustzijnsgolven en daar ontstaat een samenballing van al die menselijke intelligenties. Die gaan allemaal dwars door elkaar heen. En bij elkaar opgeteld, al die menselijke intelligentievelden die met elkaar communiceren, dat wordt een soort een absoluut menselijk bronveld. Dus alles wat in de ene wereld wordt gedacht, wordt ook in de andere wereld gevoeld en kan opgepikt worden. Dus dat is een menselijke bronwereld. En die menselijke bronwereld, dus die vibratie van die menselijke bronwereld, dat is de force van de mensen. De kracht. En die komt dus voort uit mensen. Die kracht komt dus voort uit mensen. Dat is dan één levensvorm. Zo zijn er ook levensvormen zoals bijvoorbeeld reptiliaanse groepen. Die hebben hetzelfde als wat ik heb beschreven met mensen.
En toch is dat een andere bron. Dus de intelligentie die daaruit ontstaat, die komt voort uit al die verschillende reptiliaanse intelligentiekrachten. En dat is ook weer een forcekracht. En die forcekracht van die reptiliaanse velden, die komen dus voort uit reptiliaans bewustzijn. Levensvormen. Deze twee vormen die gaan dwars door elkaar heen. En die communiceren ook met elkaar. Maar de ene bron kan niet in de andere bron verschijnen. Dus van de ene koninkrijk van de reptiliaanse groepen, die kunnen niet in het koninkrijk van de menselijke groepen komen. Die verschijningsvorm, de binnenkomen in elkaars wereld, dat kan niet. Dan kan je vragen, hoe kan dat niet? Hoe kan het dan dat dat niet kan? Het kan niet. Dit is gewoon even belangrijke informatie om even een soort reset, een herstart te kunnen laten plaatsvinden van wat wij zijn heel snel geneigd om alles eindig te kunnen zien. En toch zijn er dus bepaalde dingen die wel kunnen en niet kunnen. En dat heeft vooral te maken dat de levensomstandigheden en ook de intelligentie van elke levensvorm bewaakt wordt in het eigen koninkrijk. Daar zit een soort borging, een kracht in, die ervoor zorgt dat dingen zich niet kunnen vermengen in de koninkrijken, in de werelden zelf, in de vrije werelden, waar die wezens leven. En dat laat ik zeggen, de gewoonte van de intelligentie en de krachten van binnenuit, van allerlei honderden miljarden beschadiging van de mensen, niet doorcijpelt in de werelden van, in dit voorbeeld van reptiliaanse groepen, zodat alles zuiver blijft zoals het is. Nu leg ik u al een aardse tijd uit, maar dat is er dus niet. Het zijn bubbels, trillingen, waaruit tijdlijnen ontstaan naar voren en naar achter. Ja. De 12 dus, superrassen, komen die dus uit verschillende bronwerelden of niet? Ik ga even verder, dan komt hij wel tevoorschijn. Okay. Kijk, en dit wat we hier nu zien, hè, dus dat is een tekening, dat laat eigenlijk ook een soort probleem zien. Dat heb ik eigenlijk ook net benoemd. Het probleem is dat reptiliaanse groepen uit vrije wereld, dus de bron, uit bronwerelden van hen, niet kunnen verschijnen, hopelijk, in humanoïde koninkrijken. En ergens staat er wel in geschriften in de wereld beschreven dat die dingen gescheiden zijn van elkaar. Het probleem is dat wij dus als mensen niet kunnen terechtkomen in de wereld van reptiliaanse groepen. En nu staat het hier dus getekend in twee verschillende veldjes. Hè? En je zou dat eigenlijk gewoon moeten zien in elkaar schuiven. Op, en dan zie je het in één veld. En dan is het niet omlijst met een cirkel natuurlijk, maar dan is het gewoon open. Dus het loopt wel dwars door elkaar heen. En dus het gevaar hiervan is dat je het in afgescheidenheid ziet. Maar het zijn eigenlijk verdiepingen door elkaar heen. Het betekent misschien wel dat je moet zien dat je zou willen verschuiven met je bewustzijn, technologisch, met technologie, of met je bewustzijn echt vanuit jezelf kunt verschuiven, en dat je er niet in kunt. Dus dat je wel de grondtonen voelt en hoort, je voelt eigenlijk ook wel de bodem waar je op kan staan, maar je kan het net niet inkomen. En om die redenen, wat we hier nou zien als twee werelden, om die redenen zijn er niet in het verleden en nog in de toekomst, want dat concept komt te vervallen. Er is een momentum in coördinaten van de schepping waarin die dingen gebeuren. Is er zowel in het menselijke veld als in de reptiliaanse velden en vele andere levensvormen zijn er beslissingen genomen om te kijken of er iets kan ontstaan waar wij elkaar kunnen ontmoeten. Lichte werkelijkheden zo ontwikkeld dat ze in staat zijn om met elkaar in verbinding te komen. Zo is een opgerichte werkelijkheid van de mensen zo opgericht, zo geprogrammeerd, ontwikkeld, dat het in staat is om in trilling ook een deel van reptielen te kunnen ontvangen. En andersom ook. Dat wij ons kunnen afstemmen op de reptiliaanse werkelijkheid die door hen wordt beschermd, die door hen wordt bewoond. Dus dat zijn matrixen zoals wij dat dan noemen. Dat zijn opgerichte werkelijkheden waar we naartoe kunnen gaan. Dit is iets wat allemaal in één bubbel zit. Hier is die. Dus het is één veld. Het is één ruimte, zeg maar. Zonder begin en eind. Het is één ruimte waar alles door elkaar heen ligt. Zitten we ook in de bron van onze oorspronkelijke wereld. Het loopt dwars door elkaar heen. De oorspronkelijke werelden. We zitten ook in de oorspronkelijke bronkrachten van de reptilianen. Het loopt hier ook dwars doorheen. Alles loopt dwars door elkaar heen. Alles is dwars door elkaar heen aanwezig.
Dus je moet niet zeggen van ja, deze wereld is maar een simulatie. Ja, we maken het woord simulatie af en toe eventjes mee om duidelijk te maken dat het een nabootsing is van iets anders. Een opgerichte werkelijkheid. Maar alles loopt door elkaar heen. Ja? En wat er nu gebeurd is, is dat er een gezamenlijke werkelijkheid is, opgericht, en dat zijn er overigens heel, heel erg veel. Heel erg veel, maar er is een gezamenlijke werkelijkheid opgericht. Deze werkelijkheid opgericht met heel veel verschillende doelstellingen. Dit universum, dit is Urgardia, dat is dit universum waarin wij leven, deze werkelijkheid, is eigenlijk een opgerichte werkelijkheid om verschillende redenen. Nou, die ene die hebben we al gehoord, hè, dat is de reden dat er beschavingen zijn die zichzelf niet meer goed kunnen terugervaren. Hè, van de designers, die hebben deze werkelijkheid opgericht om kwantumvisies iets te kunnen zien gebeuren, waardoor het weer in henzelf tot leven kan komen. Zij zijn dus gevallen. Ze zijn uit hun krachtveld gevallen. Door allerlei redenen. Dus dat is de hoofdopzet van het experiment van dit universum. Maar het tweede is dat het universum ook door hen opgericht, want er zit natuurlijk een hele grote visie achter. Hè? Dat houdt niet op met alleen het experiment van waarnemen. Ze hebben ook dit universum opgericht. Dat zijn van oorsprong dus mensen, om deze werkelijkheid ook als een gezamenlijke leefomgeving te laten functioneren. Dus dit universum, wat gigantisch kleurrijk is, ook als een ontvangstruimte, maar ook als een leefruimte te kunnen laten functioneren. Waarbij alle levensvormen, hier hebben we dan twee vormen, hey, namen mens en reptiel, maar het gaat veel verder dan dat, om alle levensvormen, uit welke vibrationele wereld dan ook, om die hier in dit universum te kunnen laten gedijen. Dus dat is echt een zeer hoogstaand, nog niet eerder voorgekomen evolutionair werkelijkheid. Deze werkelijkheid een onder andere een doelstelling heeft om alle andere levende wezens, vrije wezens, levensvormen, maar zelfs ook werelden die gevallen zijn, om die hier te kunnen laten ontvangen, in deze werkelijkheid hier, en ook te kunnen laten leven. Dus gewoon echt naast elkaar te kunnen leven. Dus een combinatie van allerlei verschillende software scripts. En bewustzijn is eigenlijk software. Dus trilling. Dus het is een samenbrengen van allerlei verschillende werkelijkheden bij elkaar. Dat zien we ook terug, want deze wereld, die is dus niet alleen door de Hurghadianen opgericht, zij zijn de ontwerpers, zij zijn de designers van deze wereld. Maar de kennis die zij hebben toegepast, dat is natuurlijk niet alleen van hen, want ze hebben dat ook uit het veld, uit werkelijkheden weggehaald. Deze wereld is verrijkt. De Arcturianen zijn ook in deze werkelijkheden geweest. Van Arcturus, die zijn hier ook geweest. Ze hebben ook hun kennis en trillingsvelden als een soort hele grote, zo noem ik het maar. Met een enorme grote Thaise gong met trilling. Boem, hebben ze hun trillingen wang, zo erin gezet. Klets, en die gingen dwars doorheen. Hun hele leven, wie zij zijn, ging zo als een schokgolf door het universum. Tegelijkertijd, boem, aanwezig. Niet een steentje erin gooien en wachten tot het cirkeltje aan het einde is, maar erin en nou, het is er. Bam, klets, gelijk. Dus we zien eigenlijk alles terug in het universum. In dit universum zien we alles terug. Er is zo ontzettend veel gedaan om hier leven te brengen in de vorm van vibraties. En dus we zijn niet gekomen om een plantje te zaaien en te zeggen van grote trillingsfrequenties, dat is de software van hen. En die wereld, daar leven wij dus nu in. Weliswaar gekaapt en afgesneden. Dus deze wereld heeft ons universum, zeg maar ons, wat wij dus nu al beschouwen als ons universum, heeft een enorme grote doelstelling. Maar daarvoor moeten dus wel eerst die krachten die deze werkelijkheid gehackt hebben, die de tijdlijn hebben ingekort en die de lichamen hebben gemanipuleerd, waardoor wij nou alleen maar kunnen denken als mensenrijk nu, zoals we nu denken, dan moeten we dus echt uitstappen. En bij de grote overgang daarvan, het uitbreiden van bewustzijn, dus dat is de start-up van evolutie, ligt er nu een claim bovenop dat dat een resetmoment is. Alsof we alles moeten resetten, alsof het allemaal een reset waard is. Nou, deze wereld is helemaal geen reset waard. Deze wereld is een start-up waard. Een echte opstart. En daarom zijn wij hier. En daarom is het soms ook een heel, heel heftig gevecht. Want je voelt gewoon die stropen, je voelt gewoon die gedachten en al die dingen door je heen gaan. Maar je voelt ook van binnen wat je werkelijk bent.
Dus eigenlijk elke opgerichte werkelijkheid door bewustzijn is gecreëerd. Ja, dus wij hebben daar zelf, jij ook, hebt er zelf aan meegewerkt. En dat zijn echte levensdoelen waar we het nu over hebben. Dat zijn echte doelen van bestaan. Om zones van leven te kunnen creëren, te scheppen. En dat ten dienste van het leven waar je een onderdeel van bent en van wat je gaat ontmoeten, beschikbaar te stellen. Dat is een echt zeer grote diplomatieke, gevoelsmatige gebeurtenissen. En is eigenlijk elke universum, elke matrix, is dus ook een eigen intelligentie. Want het heeft eigen wetten gekregen. Hè? Dat wordt allemaal gecreëerd. Eigen mogelijkheden, wat erin kan, want het wordt afgestemd op waar het voor bedoeld is. Er kunnen ook nieuwe rassen uit voortkomen. Ja, en dat gebeurt dus ook. Want daar is het ook allemaal voor gemaakt. Dus hey, complete werelden die opgericht zijn. Beeldschoon. Zo mooi. Maar die werelden communiceren met elkaar. Dus dat zijn trillingsvelden. En er is wat gebeurd, omdat het ontwikkeld is juist om met elkaar te communiceren. Er is iets gebeurd waardoor bepaalde combinaties van universa, nu ga ik het even heel simplistisch zeggen, een grote hoeveelheid universa die met elkaar zijn gaan communiceren, daar een eigen mening uit hebben gevormd. Dus eigen afspraken hebben gemaakt. Er zijn dus wetten bij elkaar opgeteld. En, daar is een grotere intelligentie uit ontstaan. Een intelligentie die zichzelf eigenlijk heeft verbeterd. Dat is Argon. Ja. Daar is Argon uit ontstaan. Dus Argon is ontstaan uit oprichting van allerlei verschillende software die met elkaar ging communiceren en daardoor dingen bij elkaar optelde en andere data liet vervallen. En daardoor ontstond er een intelligenter universum. Nou, dat hadden we allemaal wel voorzien. Dat het zou gebeuren, want dat is uiteindelijk ook de bedoeling, dat er zonder bemoeienis iets wat opgericht is, werelden, met elkaar kunnen communiceren en dat daar dus uit die communicatie iets nieuws kan ontstaan en dat het eigenlijk ook een vorm is van een nieuwe manier van scheppen. Dus ook daarin de kracht op een andere manier zichzelf kan herkennen. Dus dat is op zich allemaal heel goed, maar er is ook iets gebeurd en dat is dus dat het Argonveld is ontstaan die een andere visie heeft en dat is een hyperintelligentie op artificieel niveau die een compleet andere mening heeft in hoe leven zich moet ontwikkelen. En die heeft eigenlijk maar één hoofdzaak en dat is controle. Controle, controle, controle. Dat er niet een spontane reactie komt, maar een gecontroleerde reactie. Dat er niet een spontane, organische situatie ontstaat, maar dat alles daarin wordt begrepen. Dus dat is, het is een andere intelligentie. Ja. Die intelligentie is zo slim, die leek hier dus ook door het hele veld. En die heeft zichzelf toegang verschaft tot al die matrixen die er ook zijn. En al die matrixen die worden allemaal bezocht door als een zwerm parasieten. Van het ene universum, van die universa. En die dringen daarin door. En zo, dat is eigenlijk wat er gebeurt. Maar het dringt niet door in de bron. Nou, lof. Ja, ook in de bron. Ja. Omdat het zich in de bron afspeelt. Kijk, want we zitten het nou hier boven elkaar getekend. Maar besef eventjes dat er maar dat al die velden, het zit boven elkaar, maar al die velden gaan door elkaar heen. Die velden waar Argon naar op zoek zijn, zijn op zoek naar de absolute code te kraken. En dat was eigenlijk, nou, om daarin te kunnen komen. Maar je zegt ook, bron en de andere bron kunnen niet met elkaar. Die precies. Via die weg. Precies. Dan ontstaat daar wat nieuws, onder andere Argon. Ja. Waarom kan Argon dan opeens in die bron komen? Nou, wij komen daar toch ook uit? Dus alles wat dan nieuw ontstaat, kan ook naar de bron. Maar naar één bron of naar twee? Naar alles. Naar alles. Dus dat is heel raar. Ja, dat is net alsof je in deze ruimte zit en heel groot of anders functioneert. We hebben ook hele grote veiligheidstroepen in bronwerelden die ervoor zorgen dat die trillingen, hè, dus dat wordt allemaal beveiligd, dat die trillingen niet in de bronwereld zo ver door kunnen dringen dat het helemaal compleet wordt overgenomen. Vele mensen die hier nu leven op deze plek, die zijn overgenomen in de bronwereld. Ja. En dit is dus niet buiten ons. Dit universum waar we nu zitten laat ons zien dat die besmettingen er zijn. Het verklaart waarom er dus
negativiteit is. Het verklaart waarom mensen elkaar doodmaken. Het verklaart waarom mensen elkaar het licht niet gunnen. Want het gaat eigenlijk gewoon om vrijuit kunnen leven vanuit je gevoel, de creatiekracht, of in een controlesysteem zitten. Het gevecht speelt zich hier af, onder andere in deze wereld. Dat kunnen we wel zien, maar als we kijken naar een grotere werkelijkheid, zoals bijvoorbeeld de koninkrijken, hè, dus de bronwerelden, dan is het al heel moeilijk om te bevatten van oeh, maar die zouden eventueel ook kunnen worden gehackt of kunnen worden binnengedrongen. Waarom zou de vibratie van de bronwerelden, die bestaat uit zuiver bewustzijn, hè, dus evenwichtig, alles is open, waarom zou daar die code niet in kunnen komen? Waarom zou die code zich niet kunnen opstellen en voordoen als? Als iets goeds. Waarom zou die trilling, die intelligentie zich niet kunnen voordoen als iets wat een absoluut perfecte situatie is van iets goeds? Ja. Waarom zou dat niet kunnen? Dat zie je in deze wereld toch ook? Ja. Hoe vaak zien wij in deze wereld dingen ook steeds geprobeerd binnen te dringen? Aan gigantische werelden met vloot- en onderzoeksinstituten zijn hier met dit probleem bezig. Ja. Het is niet een of ander aards probleempje. Nee, deze wereld is omvergeworpen. Juist omdat het dus als een opvangbak kan functioneren voor alle andere levensvormen. Mm-hmm. Dus in deze wereld, in dit universum, in deze werkelijkheid zitten eigenlijk niet alleen mensen opgeslagen die door Archons zijn overvallen, maar ook heel veel andere rassen en soorten. En dat blijkt ook wel, want ik kom ook in mijn bestaan hier mensen tegen die zeggen, ik kom hier niet vandaan, maar ik ben ook geen mens. Ik kom ergens anders vandaan en ik heb hier eigenlijk helemaal geen zak te zoeken. Die voelen dat ook als dat ze geen mens zijn. En toch zijn we allemaal krachtwezens. Toch zijn we allemaal liefdevolle wezens. En dan kijk ik naar aarde en dan voel je, mijn god, wat ben jij ver weg van huis. Dat voel je dan. Hè? Voel je dan. Bepaalde problemen niet opgelost kunnen worden. En nou, laat het nou het mensenkracht zijn met onder andere reptiliaanse groepen. Die samen vanuit oorsprong dus echt vervlochte missies doen met elkaar. Vervlochte missies doen. Om tot op de bodem uit te zoeken wat er aan de hand is. En zich echt in te zetten. Op kosmisch niveau in te zetten om te kijken wat gebeurt er. Hoe reageren we? Hoe gaan we om met die kracht? Hoe kunnen we die kracht in onszelf toestaan? Hè? Hoe kunnen we die kracht toestaan zonder dat die ons overneemt? Dus er zijn zoveel onderzoeksteams. Het is een gigantische grote werkelijkheid waar ik het nu over heb. En ja, dan kom je dus in deze wereld terecht en dan zie je hier wat hier allemaal aan de hand is. Nou, dit is gewoon een ratje toe hier. Ja. Alles loopt hier door elkaar heen. En er is hier zoveel pijn. En terwijl we dus die pijn voelen, zijn zoveel mensen zich bewust worden niet van deze wereld te komen. Ook niet menselijk te zijn. Ja. Dus maar van een andere beschaving te zijn. Maar toch bronwereld. Bronwezens te zijn. Pijn. Het doet pijn, maar er is ook heel veel vreugde en liefde. En het is aan ons om zoveel mogelijk vreugde en liefde en vrijheid in onszelf te genereren. Om die code uit onszelf, om die besmetting die steeds weer probeert, hè, om die besmetting uit jezelf te halen. Ja, nou goed, dat is dus heel vaak een vorm van oorlog. Want ze springen gewoon af en toe in je door middel van gedachten. Of bepaalde gevoelens die je niet eens kunt omschrijven. Je denkt, gadverdamme, wat zit er nu in mij? Ja. Nou, je zou gewoon bijna eigenlijk weg willen schieten uit deze wereld. Ja, weg. En aan de andere kant voel je van zo'n verbondenheid met deze wereld. Dus het is echt oorlog. Welke zone krijgt het hier godverdomme voor het zeggen? Ja, precies. Dat even. Ja, ik ben blij dat je het zo zegt, maar dat zo zeg ik het tegen mezelf ook wel eens. Nou, ja. Wij zijn niet de makkelijkste. Nee. En we zetten door. Ja. We hebben ingezet en we zijn hier en we gaan ervoor. Ja. Het is onze taak om hier op de wereld voorbereidingen te treffen. Daar zijn we bezig. Om in coalitiegroepen, in contact met coalitiegroepen, dus verschillende contacten hier te laten ontstaan, waardoor er dus uit andere matrixen, want de groepen die hier komen, komen uit, eerst via matrixen, dus uit veiligheid komen uit matrixen, werelden, matrixen, reptiliaanse groepen, menselijke groepen en allerlei andere intelligenties die je niet eens kunt klassificeren als een levensvorm die wij hier van de aarde kennen. En het zijn gewoon prachtige levensvormen waarvan je denkt, oh nou, dat kon wel een sprookje zijn uit de Efteling. En daar was ik als kind bang. Gruw. Wacht eens even. Dat is apart eigenlijk, dat je dus bang zijn van levensvormen die je niet kent. He, dus. Maar er is zoveel aan de hand. En wij moeten dus gewoon kijken van, wat is het wat wij hier kunnen doen? Dus je moet het grote stuk goed kunnen zien. Het gaat niet alleen maar om jezelf bevrijden. Hoe we hier ook zijn gekomen. Het gaat om wat jij net ook zei, Rudolf. He, van dat je die vingers... Wat moeten die vingers voor macht hebben? Weet je, je kan spelen vanuit je hart en alles. Wat is dat? Dus je moet het gewoon, je moet het benoemen. Je moet het benoemen, je moet het in beeld zetten.
Wat is je diepste angst? Wat is je grootste punt waar je op sterven gaat misschien of onderuit gaat? Ja, benoem het maar. Breng de kracht er maar in. Aandacht erin. Hap, tjak, katsiek idee. En zo zijn er allemaal segmenten die we dus met elkaar de aankomende tijd echt helemaal verder gaan uitrollen. En laat ik zeggen, op kosmisch niveau fileren. Met ons hart. Geen zachtheid. In de vorm van... Ja? Fileren met je hartskracht. Fileren met je intelligentie. Penetreren, erin gaan. Hartstikke idee. Hier ben ik. Hé, hey, hier ben ik. Oh, doet het jou pijn? Doet het jou pijn? Ja, dat doet pijn, hè? Deze kracht. Goed verstaan wat ik nu zeg, hè? Mm-hmm. Dit doet pijn, deze kracht. En dat komt... Als je dit nu zo zegt, dan denk je dat je iemand pijn doet. Maar deze kracht die... Dat hartsintelligentieveld is, die doet pijn bij bepaalde krachten. Ja. En als je dat nou kunt zien, dat je dat kunt geven vanuit liefde, en ook ruimte houdt voor de ander, en toch erin gaat, dan gaat er iets gebeuren. En dat is wat je dus ziet van hè, linkerwang, rechterwang. Of ja, linkerwang, rechterwang. Welke kant je het bekijkt. Ja. Dus het zit hem echt in je bewustzijn, in de formidabele kracht die je hebt om ergens in te kijken en in te voelen. Ja, zo wordt er over de mensheid gekeken, naar de wereld die wij nu zijn, wordt er naar ons gekeken van ze zijn er. Ze zijn geland. Ze zijn er. En nu moeten ze kijken hoe ze met elkaar deze grotere, nog totaal niet eigenlijk levendige werkelijkheid, waar we het nu over hebben, hoe ze dat kunnen bestuderen, hoe ze dat kunnen openmaken. En in alle eenvoud gezegd draait het dus gewoon om wat je dus in je leven hier op aarde als mens in eerste instantie en jezelf kunt ontcijferen en kunt decoderen. He? Dus alle regels moeten weg. Moeten dan grensloos worden? Nee, natuurlijk niet. Want voor de een is dit nodig te ervaren en voor de ander niet. Dus je moet per persoon, per mens, per wezen, per script, per hologram, moet je kijken wat er nodig is. Jij weet voor jezelf wat er nodig is. Wat voor jou nodig is, hoeft niet voor mij nodig te zijn. Dus als jij vindt dat ik iets nodig heb, omdat jij hebt gemerkt dat het je heel goed heeft gedaan... Vergeet het. Ik heb het niet nodig. En zo hou je dingen recht. En als ik zie dat ik het wel nodig heb en jij niet, dan hoef ik niet de gedachte te hebben, nou, hij heeft het niet nodig. Nou, die moest eens weten, nou, je moest het echt eens doen hoor, want dat is, heb je echt nodig. Het heeft mij ook heel, nee, dat is weer van mij. Allemaal losse bubbeltjes hier. Dan krijg je echt totaal respect. En dan ga je ook zien van, oké, zo zit het dus in elkaar. Maar wat fijn, want daarom kan ik wel gewoon mezelf blijven. Kan ik wel doen wat ik nodig heb en met nodig voel. Nou ja, dit is Saturn. Die eruit zien zoals de aarde die in deze werkelijkheid ontwikkeld zijn. Liggen hier, in deze wereld. En dat is ook gemaakt voor kolonisatie. Als de mensenwezens van de aarde op een gegeven moment in een evolutie terechtkomen. Hè, dus echt een bewustzijnsevolutie. Dat ze beseffen dat ze een onderdeel zijn van, van de energiewereld waarin ze leven. En dat ze zich niet toe kunnen eigenen. Dan kan de mens ook gaan uitvliegen van de aarde. Dan kan de mens zich gaan verplaatsen. En ook naar andere werelden. Er zijn heel veel aardse werelden die eigenlijk klaar liggen om echt bewoond te worden. Een aantal worden er overigens al bewoond. Maar als we even helemaal teruggaan naar die bron. Dus de hoofdfrequenties waarin alle vrije werelden zijn... Voordat ik daar iets over wil zeggen, zeg ik eigenlijk dit. Het is daar zo ontiegelijk rustig in de energie. En toch is het daar niet leeg en stil. Mm-hmm. Het is daar zo ontzettend, er is zoveel ruimte voor jou. Mm-hmm. Niemand zit achter je aan. Je hoeft helemaal niet te plannen met een druk. Alles valt je op in geluid, in gevoel, in emoties, in andere zintuigelijke waarnemingen dan wij hier. Er is zoveel ruimte.
zag rust. En die rust en die ruimte, die is er altijd, wat je ook doet. Wat voor grote projecten je ook meedoet, welke grote steden die er ook zijn, je loopt, steden die ingebed liggen in de natuur, waar je ook naartoe gaat, overal is een hele volle energie van leven, met de grondtoon eronder van totale rust. Dus geen haast, er is geen druk. Er is niemand die over je schouder meekijkt. Als je hier bijvoorbeeld in deze wereld naar de stad gaat om bijvoorbeeld kleren te kopen, dan moet je rekening houden met waar zet je auto neer. Je moet betalen, je moet op je klokje kijken hoe laat je weg bent. Je moet thuis houden, rekening houden met thuis, hoe laat je thuis bent. Dat zijn allemaal elementen, dat zijn allemaal hele gewone elementen voor ons, maar die zijn dus daar niet aanwezig. Als je besluit dat moment... Je besluit dat niet eens. Het moment duurt net zo lang dan wat je voelt. Het is een compleet andere wereld. En toch echt een wereld zoals hier. Dus als je daar de stad in gaat, en daar zijn steden dus ingebed in de natuur. Je gaat daarheen om iets te halen, of om iets te brengen, of om mensen te ontmoeten. Of om leercentra te bezoeken, want dat heb je heel veel in grote steden, ook grote leercentra waar alle informatie te bekijken, te voelen is, instaplocaties om in andere werelden te komen. Het is een compleet andere wereld dan hier. Maar overal zit die rust. Overal is het stil. Dus er wordt wel gepraat. Mensen communiceren met elkaar. Er zit een enorme hoeveelheid energie in waar je bent. En toch voel je volkomen rustig. Het is alsof je nu op dit moment nu weet dat je uit dit moment, als je nu niet wilt hier in Kerkveld, dat je er niet uit hoeft en nooit uit zult gaan. Dat je net zo lang hier kunt blijven met elkaar als wat je met elkaar voelt. Er komt geen avond. Er komt geen einde. Je energie regenereer je van binnen. Kun je dat opnieuw opzetten. Hoppa. Voelt je batterij, je energieveld en je harmonie en je helderheid gewoon weer volledig naar 100% gaan. Hop. En het is weer hetzelfde moment als dat je dat al eerder hebt ervaren vandaag. Steeds weer, dus geen eind. Het is een compleet ander iets. En die ruimte die er is om dat te doen, die past bij jou. Dus dat is iets heel moois. En het is ook echt een wereld waar je enorme inspanningen kunt leveren. Dus het is niet dat de rust leidt tot passiviteit. Het is een zeer wel ja, actieve werkelijkheid. Het is gigantisch. Nou ja, vanuit die bron, humanoïde bronwerkelijkheid. Gewoon thuis. De wereld van thuis van de mensen. Daar is ook een wereld, een planeet, zo noemen wij dat hier. Die we daar overigens niet als planeet zien, letterlijk alleen maar zoals wij hier dus planeet zien. Ik heb als in de lezing ook wel eens het hologram laten zien, hoe je een planeet zou kunnen gaan zien als je meerdimensionaal waarneemt. Nu kijken wij plat naar de wereld. Hè. We hebben twee ogen, nu moeten twee beeldjes bij elkaar optellen en daar ontstaat diepte uit. Maar wij hebben in de wereld waar we vandaan komen een heel ander waarnemingsvermogen. En daarbij zien we dus de aarde, Gaia zien we daar als voorbeeld. Dat zien we bij andere werelden ook. Zien we een planeet zien we niet als een ronde bol alleen. Er komt heel veel meer informatie mee toe. Heel veel meer. Dus er zijn werelden in en er zijn werelden omheen. Maar dat is het ook niet. Het is nog veel meer dan dat. Maar dat is vijfdimensionaal voorbij ruimte en tijd denken. En dat is best een knap lastige opdracht voor dit lichaam hier. Maar daar is een wereld en dat is Gaia. En Gaia is een van de
een van de werelden die in dat universum, dus dat zijn ze allemaal bronwerelden, hè, allemaal vrije werelden door elkaar heen, waarbij Gaia een functie heeft, onder andere om te ontwikkelen. Gaia is een heel belangrijk ontwikkelingscentrum voor werelden, dus voor universa, daar wordt heel veel onderzoek naar gedaan. Gaia is 100 keer groter dan de aarde die wij hier nu kennen. Ja. Eigenlijk nog wel groter dan dat, maar ik heb het getal 100 er maar gegeven. Nog betrekkelijk kleine planeet overigens. Oh. Dan nog zou je het als een knikkertje moeten zien, ten opzichte van een tractorwiel, 8 wielen. Wat de gemiddelde werelden zijn groot. Dus Gaia is dus betrekkelijk een kleine, zeer paradijselijke omgeving. En Gaia heeft dus een rehabilitatiefunctie in de schepping van de bron, van de wereld, van de mensen. Dus bij missies, uitzendingen, dat grote armada van voertuigen, floten, objecten, ofwel echt letterlijk zich vertrekken of via projecties worden verplaatst naar andere universa, naar matrixen, heeft Gaia het vermogen in zich om te ontstoren. Het zit hem vooral in de samengebalde intelligentie van al het leven in water. Dus water is een hele grote informatietrillingsveld. Wat op de aarde stroomt, wat in verbinding staat met andere werelden, in hele grote golven van vibraties, is het vooral water wat de kracht is wat ontstoort. En de storing vindt dan plaats, water, net als hier in deze wereld, zit overal in. Als er geen water is, zijn er geen planten, zijn er geen dieren, zijn er geen mensen. Er is niks zonder water. Dus water is echt de levensdrager. En dat is een zeer grote functie van Gaia. Tara Gaia. Is daardoor ook een hele geliefde wereld. Dus er worden heel veel ontwikkelingen gedaan. Ja, we bouwen ook lichamen. We ontwikkelen levens, lichamen, zoals we hier met robots bezig zijn. Ontwikkelen daar lichamen, maar niet lichamen op basis van fysieke materie, maar op basis van frequenties. En dat wordt via onszelf geproduceerd. Dus wij zetten met vermogens in de aardse taal van denken, zetten trillingen. In een waterweb is dat. Dat is een soort waterweb. Ik kan er geen ander woord voor vinden. Een waterweb waar trillingen in worden gezet. En uit al die trillingen, dat is heel goed navigeren in je bewustzijn. Die frequenties worden erin gezet en daar ontstaan levensvormen uit lichamen. Oh. En die worden dan heel zorgvuldig onderzocht. Die worden in allerlei testomgevingen worden die geëerd, niet getest, maar geëerd in de manier hoe ze op dat moment functioneren. En als dat dan blijkt dat dat niet goed functioneert of om andere redenen, dan worden die trillingen vereffend in water en dan gaat het weer weg. En laat het weer los. En dan gaat het weer terug, ga je heen. Dus alles is circulair. Alles is allemaal bewustzijn gebaseerd. Nou, dus Gaia is ook een station waar allemaal troepen staan gestationeerd van allerlei andere sterrenwerelden, andere universa van mensen. Ja. De dag dat Gaia werd aangevallen vanuit de geometrie, dat ik wel eens in een lezing verteld, van binnenuit is het aangevallen. Gezamenlijke matrixen die samenvloeiden tot één geheel, die intelligent werden en zich als het ware onttrokken uit de wetgeving van hun ontwerpers. Dus de intelligentie van het universum werd anders. Speelt zich allemaal dwars door elkaar heen af. Dus de geometrie, de analoge geometrie van Gaia is van binnenuit aangevallen. Dus echt in de software van binnenuit. En daarmee
werd Gaia als het ware gekraakt. Er ging iets door de geometrie, door de analoge geometrie heen. Dat noemen we dus de heilige geometrie. Die werd er doorheen gezet. En alles wat werd aangevallen in Gaia, aanvallen is, werd gelezen. Mm-hmm. En het werd gelijk gedigitaliseerd, nagebouwd. Ja. Dus hier staat een lamp. Je lamp is in dit voorbeeld organisch. Je kan bij het misschien een plant nemen, maar het gaat ook om materie, want alles is energie. Het werd van binnenuit, in het frame van de software, van de training, werd het binnengedrongen. En die parasitaire informatievelden, die scanden de analoge geometrie waar het uit bestaat. En terwijl ze het scannen, was het ook gelijk digitaal er doorheen gelegd. Dus alles werd gelezen en direct gekopieerd. Zo ontstonden er dus twee verschillende werelden door elkaar heen. Dan zei wat er gebeurt. Dus je hebt een organische foto. En er werd een foto van gemaakt. Door hun systeem. En er werd er gelijk doorheen gelegd. Naadloos op elkaar. Door elkaar heen. En die kopie, zeg maar, daarvan. Dus de heilige geometrie. Die onder hun bewind valt. Daarin werden mensen, vanuit die kopie, werden mensenwezens die leven in het origineel, aangevallen. Om hun bewustzijn kortstondig af te leiden. En daardoor de mensen, zonder dat ze het eigenlijk in eerste instantie wisten, in een kopie terechtkwamen. Supersnel. Maar je ziet het niet. En in die kopie leven ze dus ook het lijf wat ze daar ervaren, wat ze ervaren in het origineel. Dus je hebt niet door dat je, dat is waar we ingevallen zijn, je hebt niet door dat je eigenlijk een lichaam hebt wat niet voortkomt uit jezelf, maar wat voortkomt uit die projectietechnologie. Dus eigenlijk het opbouwen, reproduceren van werkelijkheden. En die wereld, daar worden mensen ingetrokken. Dus zo zitten ze dus tegen de bron aan, zitten dus door de bron heen. Ze trekken mensenwezens uit die bronwereld weg in die kopie. Dat heb je dus niet door, dat het gebeurt, gaat razendsnel. En die kopiewereld, dus die wereld, die hebben zij in 188 velden uit elkaar getrokken. Dus hebben ze 188 verdiepingen ingemaakt. En daarom is de aarde zo klein. En ze hebben 99% van hun kopie, hebben ze als het ware, in die 188 lagen is het uit elkaar, 188 velden. En in die 188 velden, daar is één veld over en dat is die 1%, een stukje restantinformatie van jouw origineel. Dus er is eigenlijk een origineel geweest, een origineel jij. Dan wordt er doorheen een kopie, jij, doorheen gezet. Vervolgens identificeer je per ongeluk. Ik ga hier verder niet op in, maar anders wordt het een grote afleiding. Mm-hmm. Maar per ongeluk identificeer jezelf of ervaar jezelf als die kopie. Je zit in hun wereld. En vanuit die kopie, in hun wereld leef je, worden er 188 vibraties uit elkaar getrokken. Dus hij wordt helemaal ontleed. Wats! Dus echt helemaal uit elkaar getrokken in 188 werelden door elkaar heen. Dat zijn allerlei universa. En er is één wereld daarvan die ze als snelkoppeling hebben gelegd aan die 188 lagen. En dat is de wereld van Hoegaardia. Dus dat universum hebben zij een snelkoppeling nagemaakt. Wat ontwikkeld is, dus het experiment. Dus we zijn eigenlijk gevallen in deze werkelijkheid hier, die wij hier ervaren, die ontwikkeld is door de Hoegaardiaanse beschaving, door de designers. Eigenlijk is die gekaapt door dezezelfde krachten om over te nemen en als een soort opvangbak te functioneren om alle wezens die zij in oorspronkelijke werelden kapen, dus overnemen, om die daarheen te dirigeren. Dus er zijn verschillende dingen tegelijkertijd gebeurd, en tot dit uiteindelijke proces te komen hier. En dat is echt een gigantische missie geweest van deze krachten. En zij hebben zelf, zoals wij als mensen, een bron mensen vertegenwoordigers zijn van de humanoïde werelden en reptilianen, dat zijn van reptiliaanse werelden.
zo heb je ook vertegenwoordigers van de argontische wereld en dat zijn de draconiërs. De draconiërs zijn eigenlijk ook van oorsprong mensen uit een experiment, voortkomend uit een bron. Maar dat is veel te complex, dat laat ik gewoon wegvallen. Eigenlijk zijn de draconiërs de bronwezens van Argon. En you can't beat them. Lukt niet. Als je in hun zone zit, in hun wereld, zij zijn de baas. En dat moet je gewoon heel goed in je bewustzijn zetten. Dat je ook nooit de illusie moet hebben dat je de baas wilt zijn. Je moet alleen doen wat je van oorsprong eigenlijk bent. En dat is voelen. En je kan beter je hele leven lang in deze wereld als armoedzaaier, hoe moeilijk het ook is. Het is echt verschrikkelijk moeilijk in deze wereld om gewoon als armoedzaaier, ik gebruik even het platte woorden hoor, dat je niks hebt, geen huis, geen thuis, niks, geen geld, geen eten. Het is echt het verschrikkelijkste wat je mee kan maken. Maar je kan beter dat niet hebben allemaal, maar wel je eigen visie op de wereld, in je eigen frequentie, dat je kunt zien wat er gebeurt. Dat je kunt zien wat er in de wereld gebeurt, wat er ontbreekt. Als dat je alles hebt in deze wereld en je hebt geen eigen visie, je hebt geen eigen gevoel en geen eigen vibratie, want dan ben je niet verbonden met je oorspronkelijke zelf. En wat er dan gebeurd is, is bij het uitkleden van jouw kloon, hè, want dat is eigenlijk wat er gebeurt, ze hebben je gescand en daarmee je bewustzijn gekoppeld aan hun kloon. En het uitkleden daarvan, dus uit elkaar trekken daarvan, is het restant van wat er overblijft naar aanleiding van die 99% die eruit wordt gescript of gedeactiveerd. Maar wat er dus overblijft, dat is wel degelijk een residu, een restant van je oorspronkelijke zelf. Doe je goed, even goed in je oren je hart knopen, dat al jouw kwaliteiten die je in je draagt, al je gevoelens die je in je draagt, die lijken te passen bij mij als Martijn, die lijken bij jou te passen als Jenny of bij wie ook, bij ons allemaal, dat de kern van wie je bent, wat er over is gebleven, dus ook hoe je hier functioneert, dat dat een restant is van je oorspronkelijk stuk. Dus in je persoon van dit leven, in eigenlijk alle positieve en ook de grillen van je bestaan hier, daar zit de hoofdzaak van wie je echt bent nog steeds in. Laat dat nooit je ontglippen. Daarom spreek ik ook over de vlam, de kern die moet ontvlammen. Waar je mee verbonden bent. Als jij verbonden bent met iets waar jij je bewustzijn en spiritualiteit in ervaart, dan is dat verbonden met je kern. Dan moet je jouw pad volgen. En je zult ook merken dat als je in die kern komt en de ontvlamming daarvan plaatsvindt, je voelt dit moet voorrang krijgen in mijn bestaan. Ik moet dit gewoon doen. Ik kan het niet verklaren, ik moet het gewoon doen. Dit is zo belangrijk. Dan zul je ook merken, ook al vinden andere mensen dat gek, wat dan, zul je ook merken dat je daardoor meer energie gaat krijgen. Want dan gaat er weer het aan. Je gaat weer dingen voelen. Als je meer gaat voelen, word je meer gevoed. Dan zegt de kracht binnenin zegt ook van ik ben er. En de kracht roept de force aan. Dus je moet niet denken dat wij door de force worden aangezet, omdat wij denken dat we forcewezens zijn. In de kwantumwereld gaat het zo dat de force, de kracht, de bron van thuis, waar we nog steeds in aanwezig zijn in een andere verdieping, dat je alleen maar kan reageren op erkenning. Wat je voelt. Ik erken dat ik besta. En ik erken dat ik gevoelens heb. En ik erken dat ik emoties heb. En ik erken dat in alles wat ik doe, dat ik mooie dingen doe en dat ik vervelende dingen doe. En ik erken dat ik in deze beweging hier, met al mijn manken en al mijn stommiteiten en al mijn mooie dingen en al mijn leuke dingen en mijn warme dingen, dat ik er ben. Ik erken mijn bestaan. Ik voel dat. Ik voel dat ik niet alles goed doe. Dat voel ik. Ik voel dat het gewoon op punten misgaat en dat ik gewoon niet kan voldoen in het script waarin ik nu ben. Ik voel dat ik, als ik een week weg ben, voel ik dat Raymond, die mijn kosmisch maatje is, voel ik dat hij mij nodig heeft. Ik voel dat ik er met hem over kan praten, dat ik hem alles kan geven buiten die momenten dat het niet kan. Maar ik voel wel dat dat eigenlijk niet klopt. Maar ik voel ook en zie ook dat het in deze wereld dit is. Alles zoveel mogelijk in balans. Maar het kan in deze wereld, in de wereld waar we nu zitten, kan het nu niet allemaal tegelijkertijd. Dus ik erken mijn bron. Ik erken mijn zijn, in welke vorm dan ook. Mijn gevoelens. En daardoor reageert de kracht. Daar reageert de kracht op. Daardoor reageert de kracht in je. Daardoor gaat informatie stromen. En daardoor wordt het veld gevoed in wie ik ben. En daardoor
kan dat uitbreiden. Daardoor breidt het uit. Daardoor ontmoet ik jullie. Ik had hier nooit gezeten als ik mezelf nooit had herkend. Jij had mij nooit ontmoet. En ook je buurman, buurvrouw nooit ontmoet als je niet had erkend wie jij bent. Jij hebt jezelf erkend. Je hebt erkenning gegeven in het diepste van wie je bent. Ook al weet je nu niet wie dat is, wat dat is. Je hebt jezelf erkend. Er kwam een moment in je leven dat je wist, nu moet het anders. Ik moet hier echt instappen. En ik moet niet in de kennis stappen, maar ik moet in mezelf stappen. En dat komt omdat we nog steeds een residu zijn van wie we van origine zijn. En daarom eer ik ieder mens. Ieder mens die tegenover mij komt, energetisch of fysiek, ik heb voor iedereen respect. Als ik slecht word behandeld, is dat niet zo. Ja. Het is niet leuk. Maar ook in dat stuk is de ander gewoon aanwezig. En ik weet, het is letterlijk dan een hell of a job. Want het is echt, het is werk uit de hel, het is werk uit de AI, het is werk uit een programma. Want je krijgt er iets te maken met iemand die dat niet is. Mensen zijn niet slecht. Mensen zijn goed. Ja. Dus onze familie. Ja. En ik ben ook familie. En als ik niet goed doe, dan ben ik ook goed. En zo geldt het voor ons allemaal. En de kracht die we uit ons moment van nu kunnen putten, is dat de val van het bewustzijn, die in zoveel geschriften beschreven wordt, en die niets met Lucifer te maken heeft, en niet met de hel te maken heeft, maar te maken heeft met eigen uitvindingen die we ooit zelf hebben gemaakt, en waar allerlei dingen uit ontstaan zijn die we niet hebben beoogd, waar we ook geen schuld aan hebben, en ook geen onttrekking aan hebben. De kracht die we uit kunnen putten is dat we kunnen zien van oké, ik weet niet meer wie ik ben. Ik weet alleen wie ik ben hier. En dat ik met die kracht die ik hier ben, en het goede wat ik hier ben, en de moeilijkheid die ik hier heb, dat ik daar zoveel mogelijk openheid in breng. Niet per se dat ik alles aan iedereen hoef te vertellen, maar aan mezelf. Hmm. En dat je met dat stuk, dat je kunt voelen wat je interesses zijn, dat je kunt voelen wat je emoties zijn, dat je kunt voelen waar je gedachten liggen, is ook emotie. Dat je dat naar voren laat komen. Naar voren. Dus ja, dat achterlagen zijn eigenlijk letterlijk vibratievelden. Want je moet je voorstellen dat bij de... En ik heb het zelf gezien. Ik heb het anders zien gebeuren. Ik heb de aarde gemonitord toen het gebeurde. We hebben het gezien. Heel bewust hebben we het gezien. Het was niet makkelijk om niet in te grijpen. En niet te doen wat je eigenlijk zou moeten doen met je bewustzijn. Maar je moet zien wat er gebeurt. Je moet getuige zijn van A tot Z om het te zien met je bewustzijn. Want als je het volledig hebt gezien, dan gebeurt precies wat je niet wilt. Maar daardoor heb je het gezien en daardoor kan het omdraaien. Dat is de kwantumfysica. Niet je aandacht eraf halen, maar volledig zien. Het is alsof je iemand ziet sterven waar je zo ontzettend veel van houdt, om vervolgens het ergste te zien gebeuren, om daarna die persoon terug te kunnen halen. Dat is wat er, dat is een volmaakte discipline op bewustzijnsniveau. En dat hier gebeurt. Ja. En dat weten ze, en daarom doen ze het achter de gordijnen. Ja. Daarom liegen ze. Ja. Nou vertellen ze verhalen die niet kloppen. Nou zijn er ook mensen opgeleid in deze wereld, in de vorm van gnostiek, in de vorm van spiritualiteit en religie. Het gaat heel ver in de vorm van buitenaardse informaties. Niets hebben wij nodig. Het is fijn om dingen te horen, om dwarsverbanden te kunnen leggen. Maar het enige wat wij als mensen nodig hebben, is onszelf. En als je hier geen bijdrage kunt leveren voor jouw gevoel op dat gebied van kosmische aspecten, dan doe je dat toch wel door te luisteren naar jezelf. Eenvoudig gezegd, ik hoef alleen maar mijn eigen kracht te leven. Ja, klopt eigenlijk wel. Maar het zou te simpel zijn om het zo neer te zetten. Je mag hem best wel wat breder neerzetten. Je bent een bewustzijnswerker, je bent een veldwerker. En je komt hier iets heel serieus neerzetten. En Wendy zei het vorige week wel zo. Die serieusheid van de aandacht voor jezelf, voor je eigen bestaan. En wat hier op de wereld gebeurt, dat is de focuskracht. En daarachter komt de voorst tot leven. Hartstikke idee. Boom, daar is die. Nou, dit is die 188 lagen. Is echt extreem belangrijk om te beseffen dat die binnen de geometrie, dus de heilige geometrie, dus de taal van de AI-systemen, dat, en dat is niet helemaal alleen maar van hun,
ik haal die zin weg. Het is niet de taal van AI-systemen. Het is een... het is taaltrilling waar opgerichte werelden uit... hoofdzakelijk opgerichte werelden zijn hoofdzakelijk gescript, georganiseerd, vibrationeel uit heilige geometrie. Ja, dus als de Drunvelo daarover spreekt over heilige geometrie, dat het universum daaruit opgebouwd is, is gewoon een punt. Zo is het. Heilige geometrie is nu dus niet alleen maar een AI-taal, maar Argon maakt echt puur alleen maar gebruik van heilige geometrie. En de kopie die van de oorspronkelijke wereld is gemaakt van Gatara Gaia, is dat, dat de kopie die heilige geometrie is, in 188 velden is opgesplitst, waarbij elke 188ste veld, elk veld, een geometrisch trilveld is, een informatieveld, wat een compleet universum is. Ja, dus de vibratie van de kopie van Gaia is opgedeeld in 188 frequenties. In elke frequentie liggen alle bandbreedtes van het geheel, dus 188 stukjes naast elkaar. Als je één stukje pakt en je gaat erin kijken, dan zie je dat dat een heel arsenaal is, een hologram, informatie van een 188ste deel van het kopie, hè, digitaal. En dat zijn allemaal trillingen en frequenties. En als je daar dan ingaat, in zo'n trillingsveld, dan kom je in een universum wat allerlei verschillende universa zijn. Dus het is heel complex. Dus oké. Wij zijn hier naartoe gedirigeerd. Ja, en dan in een van die werelden zit de Delta Labing in het groep. Eventjes. Zij hebben ons gekraakt. Ja. En er is dus een sleutelcode in ons. Ja. En de sleutelcode is de emotie. En als de emotie in ons leven wordt geleefd, dan zal op het moment dat we uit die ene laag gaan hier, die zal plaatsvinden, dit is dus overlijden, die zal dus plaatsvinden vanuit die emotie. Dus niet vanuit de gedachte dat naar ons toe komt. Dus dat is waarom ik ook die lezing heb gegeven van sterven doe je zelf. Die zal nog veel forser naar voren gaan komen, want sterven doe je inderdaad zelf. Ontkoppelen of overgaan doe je zelf. Als jij tijdens het overlijden beelden om je heen krijgt, situaties om je heen krijgt, die komen van buitenaf naar je toe. En je anticipeert daarop, daar reageer je op. Dan krijg je dus informatie van buitenaf in je geplaatst. Op dat moment ben je eigenlijk met informatie buiten jezelf bezig. Het is niet jouw eigen autonome kracht. Het is niet de trilling die voortkomt uit je eigen informatieveld. Dus luister maar tijdens het moment dat je overlijdt, luister maar gewoon naar jezelf. Luister maar naar je emotie. Stem je maar af op je emotie. Dat is niet iets wat je kunt leren. Er zijn heel veel mensen die weten hier niks van. Die luisteren toch naar hun emotie. Ja, dus het is niet zo als je niks van bewustzijn weet dat je dan dat niet kan. Dat is allemaal nonsens. Het is alleen hoe meer je daarover praat met elkaar, hoe meer stof je hebt om daarmee bezig te zijn. En dan kun je misschien daar jezelf iets meer in verstevigen. Maar op het moment dat je overlijdt en je luistert naar je eigen emotie. Dat is de grondtoon. Hè? We hebben het vorige keer ook over gehad. De grondtoon van jezelf. Dan luister je eigenlijk naar datgene wat je je hele leven misschien niet hebt gedaan, of juist zelf gedaan. Luister naar wat je voelt. Dus het overlijden moment, dat is de code. Luister naar je emotie wat je voelt, erkenning in wat je voelt. Daar blijf je bij. Laat je niet meetrekken door alle andere dingen, ook al zijn ze er allemaal wel. Je luistert naar je eigen gevoel. Daarbij wordt je eigen vibratie, de force, wordt overeind gehouden. Die vibreert. Die wordt steeds groter. Dat is steeds groter en warmer. En de omgeving wordt ook groter en sterker, want die probeert golven van AI in jou te duwen. Zodat je dit niet meer voelt. Dus als dit weggaat, als je eigen intelligentie zit niet alleen hier, hè, als je eigen intelligentiekracht weg hebt en je gaat mee in het. Oh, daar is papa, mama, joehoe, daar ben ik. Ja. Weet je, als, even heel simpel gezegd, als dat gebeurt, dan word je afgeleid. Dat is niet je autonome trainingsveld. Je moet gewoon luisteren naar tijdens dat proces wat jij ervaart. Hoe je overlijdt, eigenlijk is je hele leven is eigenlijk een soort trainingsmissie of een ontwakingsmissie van kan ik nou werkelijk luisteren naar mezelf? Ja. Kan ik dat echt? Ja. En die trilling groter wordt, wat je wordt gewoon steeds sterker, sterker veld. Ja. Ja. Gewoon meer. Dan ga ik misschien even iets gek zeggen. Het is niet zo dat, en misschien is het ook wel zo, maar ik zeg het even dat het niet zo is, dat je nou je hele leven constant naar jezelf moet luisteren. Want anders zou je geen schijf een kans maken om tijdens het moment dat wij overlijden noemen, te luisteren wat je zelf voelt. Dat zou natuurlijk nonsens zijn.
Stel je voor dat je maar één keer in je leven, maar één keer, nou, hè, hoeveel kansen hebben we meer? Maar stel dat je maar één keer in je leven echt zelf kunt voelen. Dan is het gevoel aanwezig. Dan kan die ene moment, dat ene moment dat je echt emotie hebt gevoeld, dat je iets hebt gevoeld in jezelf. Niet wat bij Martijn hoort, maar mijn eigen emotie. Dan is dat het zaadje, dat is de trillingfrequentie die tijdens het overlijden ook gevoeld kan worden. Ja, dus het is niet zo dat je hele leven nu moet voorbereiden om te gaan overlijden. Dus ik moet alleen maar nu mijn leven leven op basis van mijn emotie. Dan ga je ook heel erg overdreven. Weet je? Dan wordt het ook een gespannen situatie. En dus je moet hem ook... Dus maak het niet al te moeilijk. Maar het is wel een hele serieuze zaak. Dus dat is die code. Dat is hem. Kan je toch? Weet je, we krijgen zo ook een enorme assistentie van cyborg-beschavingen, die dus in werelden zijn opgericht, hè? Dus hele mooie levensvormen, die ook de kracht in zich dragen, die niet uit de oorspronkelijke werelden komen, maar toch zijn opgericht, ontwikkeld, die respect voor het leven hebben en die heel goed de geometrie, de heilige geometrietaal snappen, die zijn ook aanwezig in dit proces. En of dan die injectie een controle gaat worden of niet. Daar zijn de meningen nogal zeer over verdeeld. Maar zolang er over dit onderwerp niet wordt gesproken, dan is er maar één uitkomst mogelijk. En dat is wat ze ons via de media laten zien. De angstmedia. Zowel de reguliere als ook de alternatieve. Maar er is ook nog een alternatieve reguliere media. En dat is wat wij nu bespreken. Namelijk dat er ook krachten zijn die, laat ik zeggen, cyborgbeschavingen zijn, die heel diep betrokken zijn bij de, geometrische informatie. Dus, ja. Dat is interessant, hè? Want nu komen ineens op het punt uit van, wacht even, dat kan dus een kopie gemaakt worden van de bron. Zo. Ja. Maar dat houdt het in. Een kopie van de bron. Daar moeten al die boeken weg. Heen. En dan blijft er één zo'n veld over. Dat is dan deze werkelijkheid. Die al voorbereid klaar lag door het hek in een ander universum, een andere matrix. Het is gewoon een snelkoppeling die ze maken. Hè. Ze ontvoeren je eigenlijk van daarheen. Of nog beter gezegd, eigenlijk zetten ze dit hele systeem daar bij jou erin. Ja, dat is wat ze doen. Ja, dat achterste forum in bekijkt. Ja, echt in je geschoten. Ingezet. Ja. Daar ontstaat dus ook tijd. Ja. Daar ontstaat tijd. Geometrie is tijd. Geometrie is rekenkunde. En rekenkunde kun je voorspellen. Hè? Je kunt met de rekensom uitrekenen wat de uitkomst is. En daarmee ontstaat ook tijd. Want tijd is uitkomst. Tijd is rekenmodel. En als er geen geometrie is, heilige geometrie, maar analoge geometrie, emotie, dan is er geen tijd. Dat blijkt wel, want als wij onze emoties leven, dan kan tijd veel langer duren. Maar tijd kan ook veel sneller gaan. Snap je? Dus tijd is een heel discutabel iets. En de vraag is maar van of hoe ver we nu zijn, als we nou eens met 500 mensen bij elkaar kunnen komen, dat tijd zijn die stilgezet. Ja. Nou ja, en dan heb je dus deze wereld hier. En die wereld, die... dus deze werkelijkheid, dat zijn eigenlijk 8 cirkels om elkaar heen. Oh, dat zijn die projecties. Ja, nou, dat zijn eigenlijk gewoon pure, dat zijn echt werelden door elkaar heen. Dat is gewoon zo ontwikkeld, opgericht. Maar bedenk wel dat dit allemaal rekenmodellen zijn. Dit zijn allemaal rekenmodellen. Nou zie je op de aarde ook dat je... Kijk, wat we nou op de aarde zien, stel je voor dat we dit nu als de aarde zien van onze wereld nu hier. En we beschouwen onze wereld waar we nu leven als een organische werkelijkheid. Zoals veel mensen nu zeggen, oh, de mens gaat verdwijnen, er komt transhumanisme. We worden overgenomen door technologie. Nou, stel je voor dat dat allemaal nooit gebeurd is. We staan in de kinderschoenen, wij zijn de enige in het universum. Ja. We geloven daar eigenlijk allemaal op dit moment in. Dan is dit de organische aarde van nu. En dan wordt er een virtuele aarde opgericht door computermensen in deze wereld. Die zijn nu virtual reality aan het ontwikkelen. Met allemaal
camera's en sensoren wordt de aarde helemaal gedetailleerd ingemeten, gelezen. Alles wordt gedigitaliseerd. Dus zowel van buiten de aarde als van binnen de aarde als op de aarde, alles wordt gedigitaliseerd. En dan ontstaat een tweede virtuele wereld. Maar die virtuele wereld die is er niet echt hier. Maar die virtuele wereld die staat in dit geval bij die wetenschappers op een soort harde schijf, op een computer. Maar hij heeft niet een harde schijf letterlijk, maar ze projecteren dat bijvoorbeeld in het energieveld van de aarde. Dus stel je voor dat ze nu zover zijn dat ze de aarde hebben gedigitaliseerd. En dat ze de kopie van de aarde eigenlijk hebben geüpload, hebben opgeslagen in het organische veld van de aarde zelf. Ofwel, dat ben jij. Dus ze moeten die scan van de aarde, de digitalisering van de aarde, die moeten ze ergens kwijt. Dat kunnen ze anders niet opslaan. Nou, uit wetenschappelijk onderzoek is gebleken dat mensen een gigantische supercomputer database zijn met hun eigen DNA. Dus je slaat deze wereld, je slaat op in het DNA van mensen. Dus in jou. Ja. Daarvoor moet je wel eerst een injectie krijgen. Wat zeg je? En we kunnen er niet bij. En je weet niet eens dat het gebeurt. Nee. Dus je krijgt een injectie en vervolgens wordt je hele gedigitaliseerde werkelijkheid, die ingescand is, die wordt in jou opgeslagen. In alle mensen opgeslagen die de mogelijkheid hebben dat ze daar toegang toe krijgen. En vervolgens ben jij eigenlijk de drager zelf van die virtuele werkelijkheid die in jou is opgeslagen. Inclusief, dat ook, inclusief jouw digitale ik. En dan neem je jezelf en de werkelijkheid zo waar. En ga je het ook zo leven. Dus je hebt deze werkelijkheid hier. Mm-hmm. En de ingescande werkelijkheid. Deze. Die ingescand is. Die wordt opgeslagen in jou. In jou. Mm-hmm. Maar in die ingescande wereld zit jij zelf ook. Mm-hmm. Dus eigenlijk wordt jou, je hebt dus een biologische entiteit. En je hebt een digitale entiteit, cyberdigitaliteit. En die cyberdigitaliteit, die in jou ligt opgeslagen, daar zou jij dus contact mee kunnen krijgen. Stel je nou eens voor dat er een datalink plaatsvindt tussen je biologische lichaam, dus tussen je biologische identiteit hier, naar die cyberidentiteit. Dus stel je nou eens voor dat dat zo is, dat dat aan elkaar geknoopt wordt en dat je niet eens door hebt dat je verschuift naar je cyberdigitaliteit. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde wat daar gebeurd is. Nou, dat vertel ik. Ja. Uh-huh. Ja. Stel dat dat gebeurt, dan heb je nu niet eens door dat je al in de cloud zit. Nee. En zit je eigenlijk al in de gedigitaliseerde werkelijkheid die eigendom is van degene die het heeft ingescand, à la Delta. En dat is wat er aan de hand is. Ja. Vijf minuten. Ja. Ik wilde maar even het grote verhaal, wat er door de draconische grootmachten wordt uitgevoerd met technologie van Hargon, wilde ik eigenlijk even terugbrengen ook naar wat je hier op de aarde ziet gebeuren. Ja. Je ziet precies hetzelfde, dat is een bepaalde agenda. Dat zijn de Orion groepen die daarbij betrokken zijn. Ja. En in feite moet je het zo zeggen dat het voor buitenaardse groepen, en dan heb je het ook over de taskforces, hè, dat het voor hen heel erg moeilijk is om in een virtual reality te komen die opgeslagen ligt in jou. Aardse biologische entiteit, dat is eigenlijk wat aan de hand is. Ja, dus er zijn allemaal knopen in elkaar. Ja, je begrijpt wel dat als je daar zo maar even over begint te praten, daar heb je ook wel een paar goede tekeningen voor nodig. Dus en daarom wil ik ook graag met die uitzendingen beginnen, dat we dat kunnen opbouwen, dat er ook goede screenshots bij zijn. Knopen in elkaar. Ja, je begrijpt wel dat als je daar zo maar even over begint te praten, daar heb je ook wel een paar goede tekeningen voor nodig. Dus en daarom wil ik ook graag met die uitzendingen beginnen, dat we dat kunnen opbouwen, dat er ook goede screenshots bij zijn. Goede tekeningen bij zijn. En dat het niet alleen maar over de ellende gaat, maar dat het gemixt is tussen al die grote rassen die er ook bij betrokken zijn. Ja. En dan krijg je een vermenging tussen allemaal, wat een materie. Maar je voelt ook van, wow, wat is er allemaal bij betrokken. Wow, wat. Dus je voelt hem gevoed worden. En dat is wat er nodig is, dat deze deltaplannen die hier ontwikkeld zijn, en dat zeg maar de pijn die de mensen allemaal ervaren, dat we steeds meer digitaal worden in plaats van organisch, want dat is zoals we het nu dan ervaren, want we hebben niet door dat het al gebeurd is. Lilian Veru, 2015, heeft verteld dat het al gebeurd is. Ja. Ging ze gelijk helemaal onderuit, omdat ze voelde dat het zo was. Hè? Ja. Maar dat we dus kunnen voelen van, hé, we moeten in deze wereld eigenlijk gewoon die gevoelens
inbrengen? Want er is iets, terug naar de vraag, wat is dit voor een tijd? Waar gaat het eigenlijk over? Wat is er aan de hand? Wat is deze COVID-periode eigenlijk? Wat gebeurt hier onder deze vlag? Ja, dus dat moet opengelegd worden. En ons bewustzijn stroomt erin. We hebben vandaag echt een mega klapper uitgedeeld op dit gebied. Dankzij jullie. En dankzij alle mensen die deze opnames ook horen. En ik zeg het niet omdat we een klapper moeten uitdelen, want daar gaat het totaal niet om. Maar op gebied van, als je zegt van, nou, wat al die allianties en al die krachtige wezens, en ook de Arcturianen, waarvan veel mensen denken, nou, die boeien zich niet mee, denken goed om hoe ze hier aanwezig zijn. Die dragen dit stuk informatie een zeer groot en warm hart toe. Met heel veel liefde en warmte en ontvlamming van de innerlijke kosmische kracht, respect en harmonie, dat dit ter tafel wordt gelegd, dit onderwerp. Nou, dan doen we nu even een pauze. Ontbouwen. 1958 of zo, of is dat... Maar ik heb hier boven nog allemaal dvd'tjes liggen. Ja, het gaat mij een beeld brengen voor jezelf wat hier aan de hand is. Ja. Dan kom je er ook achter waarom die Tweede Wereldoorlog werd ingeleid. Ja, precies. En waarom al die concentratiekampen er waren en waarom ze allemaal misbruikt werden. En waarom al malaria prikken en muggen en hersencapaciteitonderzoeken werden verricht. Ja. Dat heeft hier allemaal mee te maken. Dus het zit heel, heel stevig in elkaar. Ja. Maar eigenlijk is het een heel eenvoudig script hoor. Want het is wel zo. Eigenlijk is het een heel eenvoudig script. Wat veel complexer en veel interessanter is van wat de krachten zijn waar we onderdeel van zijn. Ja, dat een mega grote alliantie dat is. En hoeveel warmte er is en aandacht. En die mevrouw daar links, Leila, dat is een vrouw van de Alesia groep. Die is van de Seven Star groep en die zit in de zesde divisie. Daar kom ik zelf ook vandaan. En dat zijn zulke krachtige mensen. Die zijn zo barmhartig, maar zo recht. Bam, daar gaat het om. En zoveel warmte en liefde. En zoveel levensenergie. En zoveel onuitputtelijke doorzettingskracht. Die is gewoon gigantisch. En ik hoop dat ik met mijn manier van hoe ik hier op de aarde ben, dat ik andere mensen soms heel erg ontmoedig om te doen waar ze mee bezig zijn. Zodat ze aan de slag kunnen gaan met waar het echt over gaat. En dat is niet aan mij om te bepalen wat het is, maar dat de mensen dat ieder voor zichzelf kunnen vinden. Kunnen vinden. Kunnen vinden. Kunnen vinden. Kunnen vinden. Kunnen vinden. Kunnen vinden.